Ja. Adriaan, dank. We hadden afgesproken dat ik hier even zou gaan staan, omdat wij tegelijkertijd nu niet alleen hier zijn, maar ook op lc.nl en omroep.nl. Dus alle kijkers van die uitzendingen ook van harte welkom. Ik ga met de minister uitpraten dat we het van doen in het Fries doggen. Dat is voor hem een aardige oefening. Maar ik kan me zo ook voorstellen om alles goed duidelijk te maken dat we het vanavond wel in het Nederlands doen. Minister Blok, we doen het vanavond in het Nederlands. Maar alle Frieske sjoggers en harkers ben vanzelfs ik welkom. En Adriaan heeft ook al gezegd, deze avond organiseren we samen met Omroep Friesland. En daar ben ik buitengewoon mee ingenomen. Dat is in goede harmonie verlopen. En dat zegt iets over de manier waarop wij dit soort journalistieke avonden tot een succes willen maken. Dat doen we mijlkoor, om het zo maar te zeggen. Niet voor niets, met dank dat jullie hier zo in grote getalen aanwezig zijn. We gaan er een bijzondere avond van maken in hoog tempo. We zijn veel van plan. Interviews, we gaan alle ruimte geven, ook aan u, om vragen te stellen. Dus als er een vraag is, doe het, en de ruimte is er straks voor, doe het kort, doe het stevig. Want hoe meer vragen we kunnen beantwoorden, hoe aantrekkelijker het is. En dat op een manier dat we in één keer doorgaan. We beginnen nu, gaan we tot 8:00 door. Daarna is alle tijd voor koffie, thee en alles wat erbij hoort. Dat maakt dat ik de gasten aan u introduceer en dan gaan we direct los. Ik begin uiteraard met de dame naast wie ik straks mag zitten. Dat is Anke Huizinga. Zij is bestuurder bij Zuidoostzorg. Dan gaan we naar Herwil van Gelder, directeur van de Marne, of wethouder in de Marne. Hans Engels, staatsrechtdeskundige en een hartelijk welkom voor minister Stef Blok. Dit zijn de 4 gasten. Adriaan de Vries, mijn collega, die leidt het gesprek en zal ook beginnen. En als eerste een interview met minister Stef Blok. Adriaan, ga je gang. Okay. Minister Blok, wij hadden afgelopen week de nieuwste krimpverwachtingen bij ons in de krant. Friesland, de Friese bevolking zal in 25 jaar met ongeveer 35.000 mensen krimpen, is nu de verwachting. Dat is meer dan er aan mensen wonen in de stad Sneek. Sneek is hier een hele grote stad, dus wij zitten met een kolossaal probleem. Ik kan me niet voorstellen dat jullie daar in Den Haag nog niet grondig over hebben nagedacht. Nou, dan kan ik je geruststellen, want daar hebben wij over nagedacht. En wat staat ons te doen met zoiets? Heel Sneek leeg, bij wijze van spreken. Ja. Nou ja, die tweede zin is ook goed. Want er gaat niet dé oplossing uit Den Haag komen. Krimp speelt in een heel aantal gebieden in Nederland. En ieder gebied heeft weer zijn eigen bijzonderheden. Behalve in Friesland speelt het in delen van Groningen, Zuid-Limburg, Achterhoek, Zeeuws-Vlaanderen en Krimp naar Waard. Ja, serieus. Ja. Ja, maar is ook weer heel anders, want het ligt vlak onder Rotterdam en alle bedrijvigheid die daar is. Maar het maakt dus enorm veel uit of je aan ligt tegen een gebied met veel werkgelegenheid of niet. Ja, dat liggen wij niet. Met toeristisch potentieel. Het is niet de eerste keer dat ik in Friesland ben. Ik ga je even helpen. Ja. En dat betekent dat je vanuit Den Haag een aantal hulpmiddelen aan kan reiken. Dat doen we. Een klein beetje financieel, een klein beetje langs andere routes. Maar dat je inderdaad heel veel oplossingen zelf moet bedenken. En dat het ook gewoon een onbekende route is die we met z'n allen ingaan. Onbekend, ook maar betrekkelijk, omdat je in de geschiedenis altijd periodes van groei en krimp hebt gehad. U zegt met z'n allen ingaan, maar u bedoelt eigenlijk zonder Den Haag. Nee, je bent zeker journalist, hè? Ik ben zeker journalist, ja. Dat zei ik dus niet, meneer de journalist, dus dat wordt ook niet de kop. Nee, ik gaf al aan, we hebben een aantal regelingen, financieel, bijvoorbeeld voor woningcorporaties als die woningen slopen. In het gemeentefonds is een aparte krimpmaatstaf. We helpen ook met ondersteuning, bijvoorbeeld modellen waarmee je door kan rekenen. Wat betekent het nou inderdaad als er straks 35.000 mensen minder zijn? Wat betekent dat voor scholen en voor ziekenhuizen? Maar vervolgens zal je wel lokaal moeten beslissen. En waar blijft dan de school wel open? En dan van een goede kwaliteit. En waar gaat die dicht? Vanmiddag was ik bijvoorbeeld in Voorst, op de rand van de krimp. Waar lokaal een coöperatie is opgericht, omdat de bewoners zagen dat het verzorgingshuis dreigde te sluiten. En die hebben toen zelf gezegd, wij richten een coöperatie op, gaan om de tafel zitten met de eigenaar van dat verzorgingshuis. Is ook gelukt, wordt niet gesloten, is nu deels ouderenhuisvesting, deels ook jongerenhuisvesting. Zo'n oplossing kan ik niet vanuit Den Haag bedenken voor Voorst. Het moet van onderop vooral komen. Klopt.
Oké. In Den Haag denken jullie wel heel veel na over aardbevingen en wat de rol van de Rijksoverheid daarbij kan zijn. Ik sprak afgelopen week mijn collega die bij het Dagblad van het Noorden precies hetzelfde doet als ik hier. En hij zei bij ons, hij heeft zowel krimp als aardbevingen in portefeuille. En hij zei eigenlijk is krimp het grotere onderwerp. Is dat ook de beleving zoals u die hebt? Groter in de zin van dat het op heel veel gebieden speelt en de krimp groeit. Om die twee woorden maar eens aan elkaar te verbinden. Er zijn meer regio's in Nederland waar dat gaat spelen. Dus vandaar dat het ook een onbekende route is die je eigenlijk met elkaar aan het afleggen bent. Daarbij ervaringen deelt, waar mogelijk ondersteuning biedt. Maar die krimp zelf verdwijnt niet. Nee, dat wou ik vragen. Is het een autonoom proces? Dat is een autonoom proces. En in de geschiedenis heb je wel periodes van krimp en groei. Ik woon zelf in Enkhuizen. Er liggen nog mooie stadswallen omheen. In de 17e eeuw was Enkhuizen een hele grote stad. Je kan nu nog zien dat de stadswallen daarna veel te groot waren. En nu zijn ze weer net gevuld. Ja, daar zijn een paar eeuwen overheen. Nou. Maar momenteel groeit het. Op de rand. Op de rand. Ja. U zei van we doen een beetje van zus en een beetje van zo, een beetje financieel. Ik geloof dat aan financiën er per jaar ongeveer 12 miljoen specifiek voor krimp is. Ja, dat is aandeel gemeten. En wat wilt u met dat geld? Wat er met dat geld gebeurt? Nou, dat is heel mooi, daar ga ik namelijk niet over. Dat gaat naar het gemeentefonds, heel bewust, Ja. omdat we dat niet uit Den Haag gaan vertellen. Maar omdat gemeentes dat zelf Ja, beslissen. het klinkt ook een beetje van u moet niet bij ons zijn. Nee, dat is heel bewust. Ik heb echt geen enkele ambitie om vanuit Den Haag te vertellen wat er in Heerlen moet gebeuren. Ook krimpgebied. Of hier in Friesland, of in de Marne, of in Zeeuws-Vlaanderen. Zo werkt het niet in een land. Het zou echt onmogelijk zijn. Ik weet dat op het gebied van woningbouw, het terrein waar ik het meeste tijd aan besteed, er een tijd is geweest dat inderdaad mijn voorgangers op een kaart van Nederland intekenden, hier moeten er woningen komen. Dat heeft onder meer de Bijlmermeer opgeleverd, maar het werkt niet. Je zit veel te ver van de lokale vraagstukken af. En dat geldt ook bij krimp. Ja. En waar zit dan, als u zegt van nou ik laat het met genoegen over aan gemeentes die dat veel beter kunnen dan ik, lovenswaardig en daar is ook alles bij voor te stellen. Daarmee geeft u het uit de handen. Waar zit dan uw grootste zorg? Mijn zorg zit vooral bij het niet maken van keuzes. Want ook door gemeentes, of door provincies, of ook door het Rijk. Ik ga de bal ook niet wegspelen. Maar het voorbeeld van de school wat ik net noemde, daar loop je op heel veel plaatsen tegenaan. We willen allemaal goed onderwijs voor onze kinderen. En wil je dat goed houden, dan heb je vaak ook een zekere schaalgrootte nodig. Dat betekent toch op de ene plaats sluiten om het op de andere plaats van goede kwaliteit te laten. Je ziet iets soortgelijks bij de zorg. Wil je een operatie goed kunnen doen, dan moet je daar voldoende ervaring in houden. Je moet voldoende heupen vervangen of blinde darmen opereren. Dat vraagt echt om keuzes. En dat zijn natuurlijk altijd hele lastige keuzes om uit te leggen. Want dat betekent soms sluiten en op een andere plaats beter openhouden. Ja, maar krimp is niet alleen dat je minder mensen krijgt. Het is ook nog een keer dat de samenstelling van de bevolking verandert. Het zijn hoogopgeleide mensen die wegtrekken. Jongeren trekken weg. Ik las ergens ook nog gezond trek weg. Dat klinkt wat naar verpaupering. Dat is toch een groot vraagstuk? Zeker, maar die laatste stap van verpaupering kan je voorkomen door, en dat is typisch iets weer wat een lokale overheid moet doen, de voorzieningen die er zijn te concentreren. Bijvoorbeeld de bestemming van winkelpanden om te zetten naar woonpanden, zodat het niet leeg blijft staan omdat het alleen maar een winkel mag zijn. Door ervoor te zorgen dat woningcorporaties gericht kunnen slopen, zodat je niet in één straat 2 dichtgetimmerde huizen hebt en 6 die dan ook gaan verkommeren. Dus die verpaupering is geen automatisch gevolg. Daar kan een bestuurder inderdaad in sturen. Ik hoorde van wethouder Van Gelderen, met wie ik straks aan de praat ga, dat die in de gemeente De Marne, daar worden soms tussenwoningen weggebroken en dan hou je 2 vrijstaande woningen over.
Dat kan heel goed. Dat is pure wenselijk. Alles beter dan dichttimmeren. Ja. Waarom zou je, een tijdje terug stond er een column van Helene Meesen in de Volkskrant. Die zei van verhuis de hele noordelijke bevolking maar naar de Randstad. Je hebt toch een trek naar de stad. Kun je in het noorden mooi gas winnen, windmolens neerzetten, een beetje uitwaaien. Waarom zou je niet ook kiezen voor echt hele grote ingrepen? Bijvoorbeeld, dat hebben we ook van lezers gehoord, zet een hele rij grote windmolens langs de Waddenkust. Goed voor de opbrengsten. Ik denk dat in een vrij land mensen zelf kiezen of ze wel of niet uit Friesland weg willen trekken naar de Randstad. En ik was niet van plan om dat eens landelijk te gaan sturen. En eerlijk gezegd, over het plaatsen van windmolens gaat u zelf. Daar gaan we zelf. Snel internet. Ja, dat is natuurlijk een sommetje dat de aanbieders van internet maken. Maar ook daar, als zo'n sommetje kennelijk niet gunstig uitvalt, En dat is kennelijk zo, hè? lijkt zo'n coöperatie mij een logische aanpak. Want dan zeg je met een aantal mensen en bedrijven bij elkaar, als KPN of Ziggo niet naar ons komt, dan gaan we het samen doen. Ja. U bent ook minister van Rijksdienst. Dat is ook een klein beetje spreiding van Rijkswerkgelegenheid. Waarom zou je niet eens een compleet ministerie naar het noorden verplaatsen met alle hoogopgeleide werkgelegenheid? Van dien, trek nieuwe bedrijvigheid aan. Dat is voor ons hartstikke aantrekkelijk. Waarom moet alles in Den Haag zitten? Nou, de Rijksdienst, u zegt dat spreiding van werkgelegenheid, ook dat is spreiding van krimp. Want die krimpt, en dat speelt hier in Leeuwarden ook, maar dat speelt op andere plaatsen ook. En dat krimpt overigens het hardst in Den Haag, want daar zit het meeste. Er zijn in het verleden inderdaad bewuste acties geweest om delen van het Rijk of KPN naar Groningen door het land te spreiden. In de praktijk werkte dat heel slecht. En waar zit dat dan in? Omdat mensen zich gedragen als mensen. Dus, ze laten ze niet door u sturen? Nou, niet door mij en ook niet zo erg door anderen. Dus dan werden toch belangrijke vergaderingen in Den Haag gepland. En werden het toch een beetje B-locaties. En zoiets blijkt dan, het is geprobeerd, laat zich niet makkelijk centraal sturen. Maar dat wil niet zeggen dat we niet bij die krimpoperatie wel heel bewust de gebieden die toch al moeilijk hebben ontzien. Wordt er nou naar rato verspreid over heel Nederland ongeveer een beetje hetzelfde per inwoner door het Rijk geïnvesteerd? Zit daar gelijkheid in? Of worden wij bevoordeeld of achtergesteld? Dat laatste zou ik niet zo uit het... Ja, er is laatst een onderzoek geweest. Kijk maar even naar de wetenschap naast mij. Maar die lieten de bedragen per inwoner zien. En ik weet dat Heerlen bovenaan staat. Heerlen is, ik denk, de grootste krimpgemeente in Nederland. Dus dat liet ook wel zien dat daar forse bedragen heen gaan. Maar ik weet niet uit mijn hoofd voor Friesland. Okay, maar het is niet helemaal gelijk verdeeld. Het is niet helemaal gelijk verdeeld. Nee, maar dat is ook logisch, want het Rijk, wat het Rijk doet op financieel gebied is uw geld herverdelen. We hebben zelf geen geld, ja, maar je krijgt wel dus dat wordt opgehaald bij de belastingbetaler en herverdeeld. We krijgen wel eens een beetje de indruk dat ons geld ook vooral wordt herverdeeld in het Westen misschien. Volgens mij is dat zeker niet zo. Nogmaals, Heerlen staat mij voor de geest als recent voorbeeld. Maar er zijn natuurlijk met die krimpgelden gerichte ondersteuningsgelden. En helemaal gelijk is het niet, want dan zou je niet aan die hele operatie beginnen. Okay. Ik zie wethouder Herbert van Gelder licht peinzend kijken. Wat moet ik nou met dit verhaal van de minister? Wat is uw eerste reactie? Nou, dat de minister zegt dat je het niet vanuit Den Haag kunt bedenken. Wat een goede richting is als je in een krimpende regio zit. Daar ben ik het direct helemaal mee eens. Oh. Het helemaal terugtrekken zoals je dat in Amerika ziet, wat in Detroit gebeurt, dus dat gaat ook niet in Nederland gebeuren. Maar het zou het nadrukkelijk afzijdig houden en zeggen van nee, dat moet je echt beneden oplossen. Ik kan me voorstellen dat als je met een woningcoöperatie praat over het terugbrengen van de voorraad, dat is te doen. Je hebt een strategisch voorraadbeheer. Maar het strategisch voorraadbeheer van één particulier is heel ingewikkelder. Die komt klem te zitten of die verkoopt zijn huis niet. En we weten dat tot 2025 in Groningen dat echt enorm gaat oplopen. Ik dacht dat er 13.000 woningen verwacht worden, ja, dat die echt te veel zijn. Nou, dat is niet iets wat je als lagere overheden en als particulieren kunt oplossen. Dus ik denk echt dat het Rijk nodig is om over de lange termijn met die problematiek om te kunnen gaan. Maar dat betekent eigenlijk dat u, even voor ons is dat ook wel een beetje tegenstrijdig. Want u begint ermee te zeggen van nou, het is goed dat we het zelf moeten oplossen. En u eindigt ermee te zeggen we kunnen het niet.
Ja, dat klopt. Hoe legt u dat uit aan uw achterban? Want dat lijkt me onoplosbaar dan. Het is of het een of het ander. Of u zegt van nou, we realiseren ons dat we het zelf moeten doen en dan pakken we hem op. Maar als u zegt we realiseren ons dat we het zelf moeten doen, maar eigenlijk kunnen we het niet. Dan zit hier een bestuurder zonder daadkracht, zullen we zeggen. Ja, uw achterban is ook niet heel groot, hè, GroenLinks. Nou, het is groot genoeg dat hij daar als wethouder zit. Ja. Dat is het probleem niet. Nee, kijk, een krimp, als je er als beleidsmatig over praat, dan praat je over 2040. Ja. Dat is niet de scope van hoe mensen in een gebied wonen en hoe ze tevreden zijn met dat gebied. Maar dat is wel waar je beleidsmatig over denkt. Dus je bent concreet inderdaad met scholen bezig, met hoe de zorg georganiseerd is. Maar je weet tegelijkertijd dat als je die cijfers kijkt naar 2040 toe, dat er echt een mega probleem op ons afkomt. Die olifant zie je staan en die gaan wij als gemeente nooit kunnen aanpakken. Nee. Dan krijg je verpaupering. Maar dit is wel typisch een avond dat u helemaal vrij uit kunt spreken. En ook uw gedachten met ons kunt delen. Stel nou dat u wel even iets verder kijkt, dat is ook des bestuurders, die kunnen iets verder kijken dan de dag van morgen. Waar zou u dan op aan willen sturen? Nou, kijk, op dit moment lijkt het alsof de mate der dingen is groei. Dat is ook wat wij gewend zijn vanaf de Tweede Wereldoorlog. Zo is heel Nederland zich ontwikkeld. En dat is ook waar we beleidsmatig steeds op teruggrijpen. Dat kan heel verkeerd uitpakken. Als je concurrerend allemaal bedrijventerreinen aanlegt als gemeente bij elkaar in de buurt. Nou, dat is ook verkeerd uitgepakt. De gemeenten moeten daar veel verlies nemen. Maar dat je realiseert dat die beweging is in Nederland. En dat je op zoek moet gaan naar de kwaliteiten van die krimpende gebieden. Die opnieuw definiëren en ook hoe je geld verdeelt, hoe je aandacht daarvoor hebt. Dat daarbij past. En niet een soort pleister plakken voor een ontwikkeling, zodat je daar ook weer groei terugkrijgt. Dat gaat niet gebeuren. Dat is mooi gezegd. Geen pleisters plakken voor groei. De minister zegt ook van, in zekere zin, red u zelf. Er zijn bepaalde potjes voor, wij kunnen begeleiden. Ik heb er mijn zorgen. Dat is een mooi bruggetje voor de eerste ronde vragen vanuit de zaal aan de minister. Aan wie? Jantien de Boer staat er, een van mijn collega's, met de microfoon. Jan Westra, mijn andere collega. Zij staan klaar om u ter wille te zijn om vragen te stellen aan de minister. Laten we daar eerst eens mee beginnen. En dat gaat eerst één vraag worden. Ja, ik zie daar. Dag, ik ben Ilja van der Veen van Bureau Pauw. Als de financiën vanuit Den Haag misschien niet de oplossing zijn, is dan misschien een ruimte in de zin van spelregels en wetten een oplossing? Hoeveel ruimte is er voor de gemeente, zeg maar, en de provincie? Minister Blok, is er ruimte in regelgeving? Ja, maar dan wil ik graag wat specifieker weten welke regels u dwars zitten. Bijvoorbeeld dus bestemmingsplannen die u zelf hebt genoemd. Misschien is ook BTW variatie mogelijk. Of gewoon in de breedte, alles wat nodig is eigenlijk. In de breedte, maar we spitsen het even toe op BTW. Zou je daar iets mee kunnen doen? Dat betekent altijd een verdelingsvraagstuk. Hè? Het geldt eigenlijk voor alle belastingen. Of je nou de BTW neemt of de inkomstenbelasting, kan niet schelen welke. Je haalt geld op bij uiteindelijk de burger en herverdeelt dat naar andere burgers. En als je zegt, laten we bij de ene groep eens wat minder ophalen en de uitgaven blijven gelijk. We houden evenveel agenten en leraren en andere onderwerpen waar we geld aan uitgeven. Dan betekent dat je elders meer op moet halen. Ja, dat begrijp ik. Ik ga me trouwens een klein beetje helpen. Zijn er regels, linksom of rechtsom, die te vereenvoudigen zijn, opdat de gemeentes een groter speelveld krijgen? We hebben gemeenten een groter speelveld gegeven. Juist heel bewust in dit kabinet. Dat geldt op het gebied van de woningmarkt, waarvan ik net aangaf. Ik vul het niet in en we hebben net een nieuwe woningwet aangenomen waarbij gemeentes ook een grotere rol krijgen ten opzichte van woningcorporaties. Daar is voor de krimp ook speciaal de mogelijkheid opgenomen dat woningcorporaties die op grond van de dingen die er zijn misgegaan verder terug moeten naar sociale woningbouw in krimpgebieden de ruimte krijgen om ook nog vrije sector te bouwen als de markt dat niet wil. Dus dat is niet per se het weglaten van regels, maar het bieden van extra ruimte. Bestemmingsplannen gaan gemeentes en provincies over. Maar ik ben van nature altijd zeer geneigd om regels af te schaffen. Maar dan moet ik wel precies weten welke het om gaat. Misschien de aanloop verder. Ik wil naar Hans Engels, want die is specialist lagere overheden, decentrale overheden.
De minister die legt wat krimp betreft de bal, vooral bij gemeenten en provincies. Kunnen die dat aan, over het algemeen? Ik ben bang van niet. U bent bang van niet, waarom niet? Nee. Dat heeft met een aantal zaken te maken waar overigens het Rijk ook een rol in speelt. Want je bent met z'n drieën Rijk, provincie, gemeente, ben je toch de hoofdstructuur van het openbaar bestuur. Noemt u nou eens 2 belangrijke redenen waarom u denkt dat gemeenten dit niet aankunnen? Nou, de eerste reden is toch ook financieel, daar kom ik nog wel even op terug. Het gemeentefonds, als je daar een injectie in pleegt van 12 miljoen, ja, dan heb je 2 problemen. A, is het op het geheel een flutbedrag, hè, want dit moet een leuke avond worden, dus normaal zeg ik dat niet, maar een flutbedrag. En B, dat flutbedrag, dat wordt ergens anders uit het gemeentefonds weer gecompenseerd. Dus extra injecties in het gemeentefonds kennen wij niet. Dus een herschikking van middelen, dat is 1. En dan kom ik op het punt waar de gemeenten last van hebben. Die hebben 2 problemen, naar mijn idee. A, dat zij heel weinig ruimte hebben. Overigens even op die mevrouw ingaand, als het gaat om eigen beleidsruimte, om bestaande regels in te vullen. Die is heel krap. Ze hebben ook heel weinig ruimte in de financiële zin, omdat alles wat zij aan geld hebben voor meer dan 90% min of meer is geoormerkt, ofwel door het gemeentefonds, dan wel specifieke uitkeringen. En op het moment dat ze zelf middelen willen genereren, ja, dan zegt de Telegraaf en de vereniging Eigen Huis weer dat de gemeenten de hoogste belastingen heffen in de wereld, wat trouwens niet zo is. En het derde probleem, dat is echt ook een heel ernstig probleem, en dat is ook het moeilijkste probleem, en dat gemeenten zelf daar niet aan willen, maar dat geldt trouwens ook voor provincies, dat zij heden ten dagen niet meer in staat zijn en als het ware de bestuurskracht missen om de taken die er nu zijn voor de overheid en waarvoor de gemeente als eerste overheid is opgesteld om lokale taken, dat zijn dus eigenlijk alle taken die mensen raken, om die te vervullen, daarvoor zijn ze niet meer voldoende geëquipeerd. Hebben ze dat in Den Haag dan niet door, dat ze toch die bal van... Zeker. Zeker op het ministerie van mijn goede vriend minister Blok, die weten dat maar al te goed. Maar hier krijgen we dus het grote probleem in de discussie over bestuurskracht. Daar worden 2 antwoorden op gegeven in de hoofdlijn. En die zijn allebei, of de ene meer dan de andere, politiek geïdeologiseerd. Dus je moet meer gaan samenwerken. Dat is ook opgelegd via de 3 decentralisaties. Nou, dat is niet de weg. We hebben in Friesland, Noordoost-Friesland, nu 4 gemeenten die gaan ambtelijk samenwerken. Ja. 1 ambtelijke dienst. Ja, een hele bizarre, slechte oplossing. Ik wil hier natuurlijk wel levend wegkomen vanavond. Ja, levend weer vandaan komen. En ik moet daar langs, dus... U zit naast de deur. Dat geldt niet alleen in Friesland, dat doen ze overal en dat is overal even bizar. Hoe kun je, als je graag wil dat ambtenaren nog veel meer de baas worden over bestuurders, nou, dan moet je dat soort oplossingen verzinnen. Ik noem het altijd vluchtwegen. Vluchtwegen om niet te doen wat je eigenlijk moet doen als lokaal bestuur, maar wat je ook tegen je burgers moet zeggen. Wij zijn eerste overheid, wij moeten u bedienen op niveau. Wij moeten dus ook presteren en u daarbij ook nog serieus nemen. En voor die kwaliteit moeten wij niet gaan samenwerken ambtelijk, maar ook niet bestuurlijk. Dat zijn schijnoplossingen en dan moeten wij de bestuurskracht vergroten door op te schalen, zodat we meer kwaliteit kunnen genereren. En daar komen allerlei problemen bij, maar goed, dat is de hoofdlijn. Maar dat is een heel moeilijk antwoord, want nogmaals, iedereen wordt altijd, vooral bestuurders en politici worden heel bang en angstig als het woord opschaling valt. Voordat ze nu straks u verwijt, of ja, u bent van D66 en daarom zegt u dat. Vindt u dit nou als D66er of ook als expert staatsrecht, lage overheid? Ik heb het geluk in veel opzichten dat de opvattingen die ik heb als hoogleraar staatsrecht, heel gek, vaak ook overeenkomen met de opvatting van mijn partij. En dat is een kwestie van, dat ook in de partij, of misschien alleen in de partij, en soms studenten ook wel, toch wel goed luisteren. Dus het is ook een beetje, laat ik maar eerlijk zeggen, ik heb er natuurlijk belang bij dat in het landelijk verkiezingsprogramma van mijn partij, als het gaat om het binnenlands bestuur, dat daar de goede dingen komen te staan en niet de fouten. Ja. Wat kun je doen om de gemeenten toch te versterken, terwijl ze misschien niet willen fuseren? Meer regelgeving, meer bevoegdheden, wat zou je kunnen doen? Nou, het eerste is denk ik, moet er financieel iets gebeuren. Er is net een mooi rapport, het zoveelste trouwens gemaakt door de commissie Renoy-Kan, dat de eigen belastingdomein van het lokaal bestuur van gemeenten moet omhoog. En daar moeten wij een rationele, objectieve discussie over voeren en niet luisteren naar mensen die daar verkeerde dingen roepen. Een lokale democratie met een direct gekozen volksvertegenwoordiging, die nog niet 8, 7 of 8% eigen belastingen kan heffen, dat is natuurlijk ridicuul.
Dus dan is er ook weinig te kiezen. En dan kun je die democratie ook eigenlijk, ben je niet meer volwaardig als lokaal bestuur. Oké, meer geld. Meer geld, en dat is te doen, dat leidt niet tot lastenverhoging. Je moet natuurlijk wel herschikken. Twee, meer ruimte in beleidsmatige zin en in juridische zin. Door gemeenten wel via wetgeving mee te nemen in de uitvoering ook van rijkstaken. Maar ze moeten daarvoor meer ruimte hebben om meer flexibel ook maatwerk te kunnen leveren. En ook meer vertrouwen. Een van de punten, ik weet het van oude studievriendjes die op ministeries zitten. Die hebben niet altijd een heel goed beeld, ondanks dat ik wel eens een biertje met ze drink, over wat gemeenten en provincies zelf eigenlijk kunnen, hoe creatief ze zijn. Je moet soms ook loslaten. Dat staat ook in die moderne tijdschriften zoals Mind en Psychologie. En het derde is inderdaad, dat moeten gemeenten en provincies zelf doen. Maar in Den Haag lukt het niet omdat partijen te verdeeld zijn. Dit kabinet wilde ook heel veel goede dingen doen, is allemaal verzand. Ze moeten zelf voorop gaan lopen en zeggen, wij willen bestuurskrachtig. Meneer Engels. Ja. Dan hoop ik dat dat nog even terugkomt, dat onderdeel. Het is totaal verzand. Ja. Maar goed, en dat is jammer. Maar gemeenten en provincies kunnen zelf proberen die discussie sneller op de richel te Minister Blok, reageert u even heel kort. Nou ja, alles is totaal verzand. Je kan mij op de woningmarkt veel verwijten, maar niet dat ik nou heb stilgezeten. gebied van binnenlands bestuurorganisatie. Ja, Oké. ik snap het. Maar Eerlijk is eerlijk. Het leuke is, meneer Engels noemt daar een punt waar eigenlijk het kabinet het met hem eens is. Het grotere belastinggebied voor gemeentes. Ja. Er lag een concreet voorstel in het belastingplan om te zeggen gemeentes kunnen meer belasting heffen en de inkomstenbelasting gaat dan voor een gelijk bedrag omlaag. Dat betekent echt dus geld van het Rijk, inkomstenbelasting, naar gemeentes. Dat hebben we ook gepresenteerd aan de oppositie die wij nu eenmaal in de Eerste Kamer nodig hebben. Vanwege ons ingewikkelde staatsrecht, zal ik maar zeggen. Maar daar viel het een beetje in dorre aarde. En ik vind het wel fijn dat ik dat ook kan zeggen, nu ik toch naast de senator zit. Ja, dit dreigt een hele mooie avond te worden. Maar we gaan even terug naar de krimp. Want Hier is een mevrouw. concrete vraag van deze mevrouw. Wie bent u? Aan meneer Blok trouwens, over belasting. Ja. Wie bent u en waar komt u vandaan? Mijn naam is Monique Verhoeven en ik ben een burger uit Moddergat. Oké. En de vraag gaat over belasting, een beetje aanhakend. Ik dacht even dat die andere mevrouw mij een vraag ging stellen. En over het belastinggebied van gemeenten en hoe alle overheden met elkaar daarin zitten. Mijn beeld is dat we te veel belastingen heffen en overal ook belastingen op ingewikkeld maken. Dat maakt dat mensen elkaar niet meer kunnen helpen met dingen die onder werk gaan vallen, waar belasting over geheven moet gaan worden. En wat is nou uw vraag dan? Nou, dat ik eigenlijk hoop dat meneer Blok een lans kan breken in een nieuw belastingstelsel. Om in ieder geval voor een periode in een krimpgebied te zeggen, we gaan even niet alles onder het belastingnet leggen, maar we laten daar wat meer ruimte, zodat mensen die met elkaar bezig zijn om op te bouwen, te verbouwen, te slopen, elkaar te helpen, daar niet met alle belastingregels te maken hebben. De vraag is er voor gemeenten een eigen belastingregime mogelijk? Ja, minister Blok. Minister Blok. Eigen belastingregime, nogmaals, zou het kabinet graag willen, maar is geen meerderheid voor gevonden. Het bijzondere aan lagere belastingen is dat je het daar over het algemeen snel over eens bent. Ik ben er namelijk voor. En ik denk in deze zaal de meeste mensen. Dat is ook niet het lastige deel van de vraag. Het lastige deel is, en waar ga je dan minder aan uitgeven? Ja, maar ik kan het niet mooier maken. Okay. Andere vraag uit de zaal. Deze mevrouw staat hier al een tijdje. Als u even hier naartoe komt. U bent? Ik ben Wilmke van der Meer van de dorpscorporatie Jinsum. Dorpscorporatie Ernsen. Ik zocht meneer Blok even aan en dan roep ik even Dekema hier. Er ben nog correct vragen gesteld in de Kamer. Zal ik in het Nederlands verder gaan? Is wel zo verstandig. Heel graag. Ja. Ljouwer net, mag ik zeggen, maar vooruit. Wij zijn een dorpscorporatie Ernsen. Wij pogen van de woningcorporatie een aantal woningen over te kopen. Wij waren het eens met de woningbouwvereniging. En nou is de regelgeving en de wetgeving vanuit Den Haag, zoals wij dat dan zeggen, die geeft ons geen ruimte om te doen waar iedereen in het dorp eigenlijk baat bij zou hebben. Namelijk dat wij de woningen overkopen, dat er goedkope woningen in het dorp blijven, dat de krimp dus op een afstandje blijft, want mensen willen er wel wonen, alleen ze kunnen er straks niet meer wonen, want er zijn geen goedkope woningen meer. Dus mijn verzoek is aan die minister, maak die landelijke regelgeving nou een
zo soepel, wat eigenlijk ook de intentie was van de nieuwe woningwet, zo soepel dat wij als particulieren, als dorp, als vereniging, gewoon in ons eigen dorp een eigen initiatief kunnen ontplooien. En dat we niet steeds worden dwarsgezeten door regelgeving waar nog wij, nog de woningbouwvereniging op zitten wachten. Een reactie. Minister Blok. Ik had verwacht op de vraag uit Jeertsum, want ik had natuurlijk wat huiswerk meegekregen. Het is niet zo dat het verboden is om woningen door een woningcorporatie te verkopen aan een ander, waaronder een lokale coöperatie. De wet zegt alleen, doe dat tegen een reële waarde. En dat is inderdaad ook wel een beetje vanwege de dingen die zijn misgegaan. Het is helaas vaak voorgekomen dat woningen van woningcorporaties ver onder de prijs aan iemand verkocht werden. Dan betekent dat helaas dat je in de wet iets moet gaan opnemen wat nogal voor de hand ligt. Namelijk dat je woningen voor een reële prijs verkoopt. Ik heb begrepen dat de prijs in Jeernsum op €30.000 per woning zou liggen. Dat lijkt mij een prijs waar je het over eens zou moeten kunnen worden. En waarna je ook nog zonder een idioot hoge huur te vragen die woning kan verhuren. Dus ik kan niet hier zo even over de tafel met u gaan onderhandelen. Maar de prijs waarover werd gesproken leek mij redelijk. Het ging in dit geval dan ook niet over de reële prijs, maar over, en ik wil ook niet meer in detail treden, maar over, op het eerste moment wonen wij voor 75%, stond in de wet van het bedrag dat die huizen nog kopen en nou staat het even 100. En dat is in de wet verkeerd. Oké, u gaat nu niet onderhandelen, dat kan misschien straks nog even. Bedankt. Ja, bedankt voor uw bijdrage. Ja. Maar er is ruimte, lijkt het. Ja, ik wil nog even terug naar senator Engels, want ik was nog niet klaar met hem en hij was heerlijk op dreef. U bent ook politicus in Den Haag, Eerste Kamer. Is in de Haagse wandelgangen, is krimp daar in de politiek een item of is het ver weggestaan? Hoe moeten we dat? Nee, ik denk niet dat het ver weggestaan is. Dat net zo goed als dat voor de aardbeving in Groningen niet geldt. En ook voor bepaalde andere regio's in de periferie ten opzichte van de Randstad. Zeker in de Eerste Kamer is dat zo, omdat heel veel partijen bij de samenstelling van de lijst en dus het bepalen van de senatoren die erin komen, heel bewust ook kiezen voor senatoren uit de regio. Maar hebben jullie het over krimp? We hebben het iets minder vaak over krimp dan bijvoorbeeld het belastingplan of over het referendum voor het associatieverdrag. Maar het is zeker niet een vergeten onderwerp. Overigens moeten we ons realiseren, in de Eerste Kamer wordt alleen aan wetgeving gedaan. En voor de rest laten wij dat aan de Tweede Kamer. Ja. En in de wandelgangen overigens, waar we elkaar veel spreken over allerlei maatschappelijke vraagstukken, komt dit ook zeker wel aan de orde. En niet alleen als je regiogenoten of uit de periferie komt. Oké. Het woord is aan de zaal, 10 minuten lang. Ja, hebben we nog tijd voor? Ja. Eerst meneer hier. Hier staat naast mij. Ja. Mijn naam is Kees Zeldenrust. Ik hou me bezig met gebiedsontwikkeling en ruimtelijke ordening. Het is al een beetje aan de orde geweest, de flexibiliteit van regels. Ik ben als adviseur bij heel veel goede, concrete initiatieven van ondernemers betrokken. En die stranden iedere keer vanwege bestemmingsplannen, milieuregels, etc. U gaat aan, minister, dat u graag wel hulpmiddelen wilt aanreiken. Ik pleit ervoor dat u inderdaad die hulpmiddelen aanreikt door inderdaad flexibele regels aan te bieden. Want de werkgelegenheid, ik mis het op dit moment ook nog in de discussie, werkgelegenheid betekent ook dat je jongere mensen in gebieden kunt houden. Dat betekent ook kinderen in faciliteiten kunt houden. En dat betekent ook weer dat je geld kunt genereren. Met andere woorden, u hoeft geen geld aan te bieden. Nee, ondernemers genereren wel geld en omzet. Dat is het probleem niet. Zorg er alleen wel voor dat je regels creëert, dat die ondernemers daar blijven kunnen werken en dat ze ook arbeidsplaatsen kunnen blijven aanbieden. Dit is een soort gebod. Ik ben heel benieuwd wat uw vraag is. Ik wou net zeggen, wat is uw vraag? Nu hebt u van alles. Heel concreet is de vraag, we hebben op beleidsniveau allemaal ambities, ook op bestuurlijk niveau. En iedere keer als je een concrete ondernemer bent, dan loop je hartstikke vast. Maar wat is nou uw vraag? Nou, doe er wat aan, met andere woorden. Ja. Het is in feite, minister Blok, een beetje een refrein, want de vraag is al eerder geweest, regelgeving. Ja, maar willen we een stap verder komen, moeten we echt de regel noemen die u dan graag afgeschaft wil hebben. Want nou, kijk. Eén regel, noemt u één regel. Eén regel, milieuregels. Eén milieuregel. Milieuzonering, bedrijven dichter bij andere functies kunnen houden. Nou, kan dat? Ja.
Milieusferen en milieucontouren. We hebben in Friesland een dorp, Hallem. Daar kon het industrieterrein jarenlang niet uitbreiden omdat een woonwijkje te dichtbij stond. Industrie op slot, sommige bedrijven dreigden te vertrekken. De milieucontouren. Wat moet je daar nou mee als ondernemer? Wat er gebeurt is dat de milieuregels niet helemaal worden afgeschaft, maar er wordt gewerkt aan een nieuwe omgevingswet waar dit soort van regels in zitten. En daarmee gaan de bevoegdheden op dat gebied van het Rijk op grote schaal weer naar de gemeentes, zodat in Hallem of op andere plaatsen die afweging gemaakt kan worden. Die wet ligt nu in de Eerste Kamer. En de hoop is, we mogen de Eerste Kamer natuurlijk niet opjagen, maar dat die wet toch uiterlijk 2018 van kracht kan worden. Oké, volgende vraag uit de zaal. We moeten even meerdere mensen het woord geven. Hier zit ook iemand te popelen. Wie bent u en wat is uw vraag? Marten van der Veen, wethouder Achtkarspelen. Kan ik beter worden? We zijn heel streng. Nou ja, ik wil graag de minister aankijken, maar dan doen we dat zo even. Ik denk dat er toch ook wel medicijnen zijn in krimpgebieden en ten aanzien van de werkgelegenheid. En dan denk ik aan aanleg van glasvezel. Dat werd ook even genoemd. We zijn gewend door de tijd heen dat elke uithoek in elk krimpgebied vroeger ook werd aangesloten op gas, elektrisch en water. Ja? Ik denk dat het heel belangrijk is dat in elke uithoek glasvezel wordt aangelegd. En we zien dat de grote jongens dat niet zullen doen. En dan kun je heel makkelijk zeggen, een corporatie met bekrooprechten. Nou, dat is heel moeilijk en ik denk dat dat niet de oplossing is. En als je dat doet, dan denk ik dat je dat nooit redt. En het is van het allergrootste belang. Maar waar loop je dan tegenaan? Maar de overheden zouden het moeten oppakken. Die hebben het vroeger opgepakt, maar dan is tegenwoordig heb je met staatssteun en dan mag dat niet. En ik denk, en ik pleit daarvoor, om in krimpgebieden te beginnen, om het woord staatssteun te schrappen. En ik denk dat het in het belang is voor het hele platteland en ook voor het hele Europese platteland. Dus het is echt een gigantisch probleem. En ik denk dat daar een heel grote oplossing ligt. En ik vraag de minister, bent u dat met me eens? En wilt u zich daarvoor inzetten? Bent u het met me eens? Een reactie, ja. Het probleem van glasvezel herken ik, ook voor het applaus. Staatssteun is geen Nederlandse regelgeving, dus dat is niet in mijn handen, maar Brusselse. Ik vind wel dat meneer iets te makkelijk over de coöperatiegedachte heen stapt. Want ik weet dat dat op een aantal plaatsen wordt opgezet. Oké, maar we willen het nu even over de overheid hebben. Hè? Op het gebied van glasvezel. Glasvezel is dus niet Den Haag. Nogal sturend. Het is alweer wat laat. Glasvezel is niet Den Haag, het is Brussel, zegt u. Nou, staatssteun. Ja, staatssteun en glasvezel, dat moet in Brussel gebeuren. Ja. Dat gebeurt dus nooit, zou je zeggen. U bent ook niet vrolijk. Zou je zeggen. Ja. Nee, omdat meneer wel een punt heeft dat er buiten Nederland nog veel meer krimpregio's zijn. Veel meer zelfs dan in Nederland. Maar ja, ik zit nou eenmaal zo in de wedstrijd. Ik ga ook niet de hele tijd wachten op wanneer de overheid iets gaat doen. Als ik een probleem tegenkom, dan ga ik eerst kijken wat ik zelf kan doen. Dus vandaar dat ik daarnaast toch echt zo'n coöperatiegedachte uit zou werken. Nou probeer ik even de vraag van meneer te vertalen. Want uw punt, dat is helder. En daar is vanuit uw gezichtspunt ook nog wel wat voor te zeggen. Maar wat volgens mij nu ook al een beetje in de zaal hangt, is een zekere onmacht dat als er de afhankelijkheid die er is om bijvoorbeeld snel internet in elke uithoek te krijgen, ben je afhankelijk van partijen om je heen. En een aantal commerciële partijen die roepen van alles toe, maar ze doen het niet. Dan is op zichzelf de gedachte dat je wat steun ontvangt, ook qua beweging, qua druk vanuit de overheid, of dat nou de lokale overheid, want ik vind het ook wel een vraag voor u. Kunt u zich daar iets bij voorstellen? Dat de onmacht ervoor zorgt dat mensen hebben, help ons daar dan op zijn minst in. Jawel, maar ik zeg ook heel bewust, alleen maar wachten tot Den Haag of Brussel iets gaat doen, dat heeft nog nooit iemand verder geholpen. Maar ik zie de kaken van Marten van der Veen verstrakken. Die wil ook nog iets zeggen, hoor. Ja, wij wachten natuurlijk niet op Den Haag. Dat doen we helemaal niet in Achtkarspelen. Maar we hebben Den Haag wel nodig, want het probleem ligt in Brussel. Ja. En gaan wij schouder aan schouder daarvoor vechten? Dat is de vraag.
Wat denkt u ervan, meneer Engels? Is dit een oplosbaar probleem in het Nederlandse overheidsland? Of moeten de burgers het inderdaad zelf doen? Nee, dat is te simpel om van die strakke oplossingen te bieden. Of de burgers moeten doen, of het Rijk moeten doen, of het ligt allemaal alleen aan Brussel. Het is veel ingewikkelder. En dat element van de staatssteun, nou, dat heeft de minister helemaal gelijk, dat is een realistisch element. Daar is Nederland aan gebonden, daar kunnen we niet onderuit. Dus het is lastiger voor de overheid om commerciële partijen te doen bewegen om ook in minder rendabele gebieden iets te doen. Maar ik vind het wel een serieus probleem. En waarom ook? Omdat wij hebben wel, of we nou in Nederland in de periferie wonen of in dichtbevolkte gebieden, als het gaat om zorgtaken en de sociale zekerheid, daar geldt het gelijkheidsbeginsel 100%. En we willen niet dat de uitkeringen van de bijstandswet of andere wetgeving in Amsterdam hoger of lager zijn dan Schiermonnikoog. Nou, dit kun je beschouwen als een soort nutsvoorziening. De overheid heeft vroeger als kerntaak altijd gehad om zelf infrastructuur aan te leggen. Daar hoort dit eigenlijk ook bij. Maar toen had de overheid een andere positie en andere middelen. Dus wat er moet gebeuren is, omdat het probleem zo ingewikkeld is en niet meer eendimensionaal, eenduidig door één iemand kan worden opgelost, zul je denk ik met bestuursakkoorden of afspraken ook met commerciële partijen moeten zeggen van ja, als u rijk wilt worden van bepaalde projecten en daar waar het rendabel is en u keert uw rug naar andere gebieden, dan moeten we daar eens over hebben of wij dat een aantrekkelijke positie vinden als wij ons land leefbaar willen houden. Dus wat je wel kunt voorstellen is dat of regionaal misschien, desnoods op landelijk niveau, maar dat is niet mijn eerste oplossing. Doe het liever lokaal of regionaal met partijen praten en zeggen van op welke manier kunnen we het voor u ook interessant maken. Dat u ook wel op wat minder rendabele wijze toch die nutsvoorzieningen voor burgers kunt realiseren. Dan moet ook die eigen inbreng, die moet er ook wel zeker bij, anders trek je het niet los. Oké, de zaal. Ja, is er nog tijd voor een vraag? Jazeker, ja, mijn vraag. Of gaan we door naar het volgende blokje? Kunt u even gaan staan en u voorstellen? Mijn naam is Marga Waanders, burgemeester van de gemeente Dongeradeel. Ik wil nog even inhaken op die opmerking over de glasvezel. Ik ben wel blij met die laatste opmerkingen, want ik denk dat we gewoon moeten erkennen dat het een nutsvoorziening is. Alleen we hebben dat zodanig geregeld dat we het niet als een nutsvoorziening ook uit kunnen rollen. En ik snap best dat het een ingewikkeld probleem is. Je moet inderdaad in Brussel zijn. Maar als er nou ergens echt een enorme tweedeling gaat ontstaan, dan is het op dat terrein. Omdat het een voorziening is waar over een aantal jaren niemand meer buiten kan. En we zien nu, daar waar een coöperatie tot stand komt, hier en daar lukt het ook. Bijvoorbeeld in Littenseradeel is onlangs een coöperatie opgericht met heel veel moeite. En je hoeft maar te wijzen naar zo'n initiatief of er staan de grote jongens die staan klaar en die komen met een alternatief, met een aanbieding van een opgepimpte oude lijn. En dat kan het dan weer een tijd doen. Dus langs die weg komen we er niet. Dus ik vind echt dat er iets moet gebeuren en dat moet inderdaad ook in Brussel. Maar... En wat moet meneer Blok dan doen? Nou, meneer Blok zou samen ook met zijn andere collega's in Brussel die discussie echt eens gaan voeren. Dat die afspraken die daarover zijn gemaakt en die uiteindelijk vertaald zijn in nationaal beleid. En volgens mij is het daar ook nog heel strak geregeld. Dus we zouden ook nog kunnen kijken dat dit echt op de agenda moet. En dan gaat het om grote delen van Europa en dus ook voor Friesland. Want het moet echt anders. Het is een nutsvoorziening en dan moet je het ook zo regelen dat het bij die nutsvoorziening past. Waarvan akte? Ik wil nu... Misschien nog even een korte reactie van de minister. Nou ja, ik gaf al aan, ik ben het niet oneens, want er zijn veel meer krimpgebieden in Europa. Ik gaf wel aan, ook als burgemeester, ik zou niet gaan wachten. Want er is geen garantie op de uitkomst, er is geen garantie op de tijdlijn. Het punt wat de heer Engels zei, om de tafel zitten met telecombedrijven, is gebeurd en leidt inmiddels wel tot uitbreiding. Maar dan is er weer een vervolgstuk wat daar net niet onder valt. Ja, ik geloof niet in wachten. Okay. We gaan verder met 2 presentaties van 2 dorpen die het heft in eigen handen nemen. Halm wil ik naar voren hebben. Ik heb voor u een microfoon. Waar wilt u mij hebben hiervoor? Ja, dat mag hier op het podium. Als u zich even voorstelt. En u hebt 4 minuten, hè? Ja. Ik ben Theo Hogebrug en ik ben inwoner van Halm, al 30 jaar. En inmiddels ben ik de spreekbuis geworden van Halm Bruisend Hart. We hebben wel wat kunnen lezen over het Bruisend Hart, maar in principe waar het op aankomt is dat in de toekomst we met minder mensen en minder middelen het moeten rooien. Dat is dus de krimp. Maar krimp zegt niets over woongenot en krimp zegt niets over leefplezier. Wij leggen er ons in Halm in ieder geval niet bij neer. We hebben vanuit de dorpsvisie, dat is dorpsbelang,
hebben wij gesteld dat wij een anti-krimpplan opstellen. En dat anti-krimpplan, dat is ondanks de krimp, dat we toch even moeten zorgen voor aantrekkelijke voorzieningen en een aantrekkelijk voorzieningenpakket. Het resultaat? Verenigingen, ondernemers en gemeenten, samen werken wij en samen willen wij investeren. In plaats van iedereen voor zich. Op die manier denken wij dat wij de krimp aankunnen en op termijn overgaan in anti-krimp. Van onderop dus. Van onderop betekent dat Dorpsbelang die dorpsvisie heeft gepresenteerd. Dat betekent dat wij steun hebben en steun krijgen van verenigingen, ondernemers, woningbouwvereniging, van gemeenten. Het is onderhandelen, het is lobbyen, maar het lukt. Het uitgangspunt is dat het functioneel moet zijn, het moet duurzaam zijn en er moet tenslotte aan het eind van de rit een positieve exploitatie zijn. Er moet inzet zijn van heel veel vrijwilligers en lokale bedrijven. Er moet een multigebruik en vooral geen dubbele investeringen zijn. En we moeten zeker geen concurrent van elkaar zijn en worden. Combineren dus van investeringen. En wij kwamen daarbij omdat de voetbalvereniging sowieso nieuwe kleedkamers moet hebben. En toen dachten wij van, als je die kleedkamers nou eens handiger gaat bouwen in plaats van op het terrein van de voetbalvereniging. Er is een groot sportpark en in dat sportpark zitten de verenigingen, inclusief zwembad. En als je en de voetbal dacht aan zichzelf. Die dacht van, als we hem daar bouwen, hebben wij kleedkamers, kunnen wij voor jaren vooruit. Echter, wij hebben gezegd, als je dat nou eens aan de andere kant van het sportpark gaat neerzetten, dan kunnen die kleedkamers en voor het zwembad zijn. Dan kunnen ze en voor de kaatsvereniging zijn. En ze kunnen voor het multifunctioneel centrum zijn. En uiteraard ook voor de voetbalvereniging zijn. En met een kleine corridor kunnen wij het multifunctioneel centrum weer dat centrum maken wat het paad voor het dorp wordt. Oftewel, dat wordt het ontmoetingsplek voor het dorp. Er komt ook een klein soort parkachtig iets komt daar. En daar willen wij dan proberen weer iedereen heen en naartoe te krijgen. Nogmaals, je krijgt dan ook met elkaar een gedeelde energie. Wij denken aan een alternatieve houtkachel die door alle verenigingen gebruikt kan worden op hetzelfde moment. Zonnepanelen, duurzaamheid. Bedenk het maar, alles is mogelijk om daar te gaan bouwen, maar iedereen kan daar gebruik van maken. Bij ons in het dorp is inmiddels het café ook dicht. En ze roepen wel eens dat café eigenlijk het hart van het dorp is. Maar wij denken dat als dat café daar ligt, dat we het paad van het dorp wel weer in het dorpshuis kunnen maken. Dus ook daar kunnen we dan elkaar ontmoeten. Wij moeten aantrekkelijk blijven. En wij hebben natuurlijk ook een klein wondertje of een klein iets bij ons wat wel heel positief is. Dat zijn 800 tot 1000 arbeidsplekken die er op de bedrijventerreinen zijn. Dus wij roepen dan ook van, wat krimp? Nee, anti-krimp. Denk vooral out of the box en probeer met elkaar het goedkoper te krijgen, goedkoper te maken. En probeer met elkaar, en dan niet elkaars tegenpool te zijn, maar met elkaar de schouders eronder. En zo op die manier weer een leefbare en een fijne gemeente te worden. Ik dank u wel. Applaus. Keurig. We gaan verder met Holwert. Een begrip in Friesland vanwege het plan Holwert aan zee. Marco Verbeek aan. Dit wordt standaard duidelijk bij dingen vernielen. Ja. Maar namens de werkgroep Holwert aan Zee vertel ik heel kort iets over Holwert aan Zee. Een project, dat zijn we met de minister eens, die totaal niet heeft gewacht op de overheid. We laten ons er ook niet echt door stoppen, maar tot nu toe werkt de overheid ook heel goed mee. Het is een project van onderop, echt participatieleving puur zang van Holwert. Maar we doen het niet alleen voor Holwert, maar voor de hele regio Noordoost-Friesland. Want het is niet alleen Holwert wat krimpt, maar ook Noordoost-Friesland. Nou, hoe het ooit was in Holwert. Holwert was vroeger een handelsdorp. We hebben gisteren in de Telegraaf kunnen lezen dat het 3000 inwoners had. Tegenwoordig doen we het met 1500 inwoners. Maar toen lag Holwert ook aan zee. Maar toen kregen wij ook te maken met het fenomeen krimp. Van 3000 naar 1500, daar zit natuurlijk wel een hele tijd tussen. Maar de laatste tijd was het ongeveer 20%.
Nou, toen kregen we ook te maken met verpaupering. De kranten staan er altijd vol van. Als het over krimp gaat, gaat het snel over Holwert. Maar gelukkig zitten we ook in herstel. Ook daarin niet wachten, maar gewoon oppakken. We hebben inmiddels al heel veel woningen van de verpaupering kunnen helpen. En die zijn door de plaatselijke dorpsontwikkelingsmaatschappij ook opgeknapt. En wat we zien in Holwert is dat de jeugd die uit alle dorpen wegtrekt, in Holwert op dit moment ook weer huizen koopt. En we zien van buiten Holwert dat er ook wel weer belangstelling is voor Holwert om daar huizen te kopen. Maar het brengt ons nog geen omzet, nog geen banen en nog geen leefbaarheid voor de toekomst. Als je dan kijkt naar Duitsland, dan zie je eigenlijk dezelfde kustlijn. Maar daar hebben ze volop banen, leefbaarheid is daar geen probleem en verpaupering hebben ze er nooit van gehoord. Het zijn precies dezelfde dorpjes dan wij in Friesland en Groningen ook hebben, ook aan de zee. Alleen hebben ze altijd een open verbinding met de zee. Zo zijn we in 2013 begonnen als werkgroep van nou, dit is Holwert, dit is de kaart van Holwert. We hebben een Holwertervaart die doodloopt en laten we gewoon met z'n allen, met alle stakeholders, partijen, overheid, particulieren en bedrijven om tafel gaan van God, wat willen jullie allemaal? En zo werd in 2013 Holwert aan zee. We zien hier de kaart, hoe het in 2025 moet worden. En het gaat over een paar hele simpele dingen eigenlijk. We willen een buffermeer, net zoals in Duitsland, waarmee we de vaargeul van Ameland kunnen spoelen, kost de overheid nu 8 miljoen euro per jaar. En in Duitsland baggeren ze eigenlijk niet. Dus waarom zou dat niet bij Holwert kunnen? Wij moeten dan door de dijk. Dat buffermeer gaan we verbinden met de Holwertervaart. En dat buffermeertje gaan we ook weer verbinden met de Waddenzee. Je kan er ook een gemaal in kwijt, want het regent steeds vaker, maar ook steeds harder. Dus je hebt meerdere gemalen nodig. Nou, dat gaat met een toegangsgeul. We zien heel snel op het plaatje, als je die Waddenzee naar binnen haalt, krijg je prachtige binnendijkse natuur. En als je dan denkt in problemen, denk je van nou, Waddenzee zit Natura 2000 wetgeving op. Niet als je de Waddenzee naar binnen haalt, maar dan zit je in het binnenland en zit je in andere regelgeving. Op die manier creëer je wel een prachtige wereld voor recreatie en toerisme. En dat creëert weer banen, dat creëert omzet en dat garandeert leefbaarheid. Je ziet hier de kaart van Friesland. Eigenlijk die hele provincie zit vol van water, maar het is wel heel gek. Op de Waddenzee loopt het allemaal dood. Dus je moet door die dijk heen en dan creëer je de Waddenzee met de Friese meren. Natuur is de grote winnaar. Het is ook opgenomen bij EZ in het natuurambitie de natuurambitie Grote Wateren volgens mij tot 2050. Daar is Holwert aan Zee in opgenomen. Maar je moet niet alleen kijken naar Duitsland, je moet soms ook wat verder kijken. En dan zie je eigenlijk Estuaire, het gebied in Zuid-Frankrijk, Benant, ook een havenstad, afgedreven van zee. Hiermee willen we zeggen, leer ook vooral van anderen. Daar hebben ze kunstenaars de ruimte gegeven. Nou, ook allemaal leegstaand, lege gebouwen. Ga dat landschap eens een keer anders belichten. Nou, en als je het over dat verhaal hebt, dan zie je culturele hoofdstad staat voor de deur, ook kunst en cultuur. En dan zie je eigenlijk dat een initiatief van Joop Mulder met Sense of Place, wat onderdeel is van culturele hoofdstad, die wil langs die hele Waddenkust kunst toevoegen, zodat we ook zelf als inwoner, maar ook als gasten die we hier krijgen, anders naar het landschap kunnen zien. Dan zie je ook dat de Dobbers, dat je daar prachtig in kan zwemmen. En als je dat buffermeer aanlegt, moet je vooral kijken naar het verleden. En dan zie je hier de sterpjes bij vloed en bij eb, zodat je ook de getijden gaat beleven zoals het vroeger was. En dan heb je het over herstellen van verbindingen. Die paar verpauperde woningen die er dan inmiddels nog over zijn, die moet je herbestemmen. Ook daarin wil de overheid graag meewerken, maar ook daarin niet denken in problemen, maar altijd denken in oplossingen met de overheid. En op deze manier, wat ze in Italië ook heel veel doen, los je die problemen wel op. Wij zijn bij de collega van deze minister geweest, Melanie Schultz van Hagen, INM. En daar hebben we het project Holwert aan Zee middels een haalbaarheidsonderzoek overhandigd. En die zei al heel snel, wil je wat? Dan moet het wel naar het MIRT. Nou, dan denk je, wat is dan MIRT? Nou, dat weet je heel snel als je een beetje gaat googlen en een beetje gaat vragen. Dat is het meerjarenprogramma Infrastructuur, Ruimte en Transport. Daar staan alle grote infraprojecten van het noorden op. En samen met die stakeholders zijn we het gesprek ook aangegaan, uitgelegd wat we willen. Zegt de overheid heel snel, dat kan niet zo snel als jullie dat willen. Nou, waar een wil is een weg. Er zijn altijd bestuurders bereid om mee te denken. En die zeggen van nou, het kan wel. 9 november jongstleden, dat was vorige week, is het bekend geworden dat Holwert aan Zee in het MIRT-traject is gestart. Dus dat is hartstikke positief. Maar als jij... Maar je moet dus niet, en dat is eigenlijk de oproep, niet meegaan
in het negatieve van nou dat kan niet en moeilijk. Je moet gewoon doorgaan. Op die manier zou Holwert aan Zee samen met heel Friesland best eens een keer een icoonproject kunnen worden. Niet van Nederland, maar van Europa. En dan niet alleen op uitvoering, maar vooral ook op proces. Willen jullie daar meer van weten? Want mijn minuten zitten er bijna op, denk ik. Volgens mij ben ik er binnen. Ja. Maar holwertaanzee.nl vindt u meer. Dank voor de aandacht. Ja, Marco. Nog even één dingetje, Marco. Je zei van jonge mensen trekken weer naar het dorp. Maar wij hebben mensen de afgelopen weken horen vertellen van het grote probleem van Krimp is de anticonceptiepil. Ze krijgen geen kinderen. Wie niet? Jonge mensen. Wij wel. Jullie wel. Ja. Dankjewel. Is dit wat u bedoelt, minister Blok? Ja. Exact. Ja, nee, zowel Halm als Holwert niet bij de pakken neerzitten, ideeën niet afwachten. Ja. Oké. We gaan verder met wethouder Herwil van Gelder van de gemeente De Marne. We hebben hem de afgelopen weken steeds in de krant ervaringsdeskundige genoemd. Want hij staat al 5 jaar met de benen in de modder als het gaat om Krimp. En dan zie je daar zo'n eenzame wethouder voor je gevoel ergens in het noorden van het land alleen tegen Krimp te knokken. En dan bouwt hij ook nog klaversymbels, hebben we ons laten vertellen. Dat is toch wel wat een beeld van ja, helpt het allemaal wat. Wat hebt u de afgelopen jaren bereikt? Nou, ik heb aardig wat klaversymbels gebouwd daar. Ja. Nee, ik ben 25 jaar geleden daar op het platteland verzeild geraakt. Ik studeerde in Groningen, bij een klaversymbolbouwer gewerkt daar. En ik las in de krant dat er een dorpsschooltje leeg stond. En dat is een uitgelezen kans om daar neer te strijken en een atelier te beginnen. Oké, maar nu hebt u al 5 jaar te maken met Krimp. Nee, precies. Dat was 25 jaar geleden. En het grappige is dat Marga Waanders stond daar net. En samen met Dongeradeel hebben we ook een onderzoek gedaan 2 jaar geleden naar cottage industries. Kleine bedrijfjes die neerstrijken op die plekken waar ruimte ontstaat. Scholen, lege kerkgebouwtjes. Daar iets beginnen wat afzet meestal buiten het gebied heeft. Nou, tot 2, 3 werknemers en vaak ook markante figuren in zo'n dorp. Dat zie je gewoon gebeuren. En daar ruimte voor geven is iets wat ik na al die jaren ben ik in de politiek en uiteindelijk wethouder geworden. Ben ik eigenlijk met datzelfde onderwerp bezig. Proberen ruimte te geven voor mensen die kansen zien op plekken wat niet direct vanzelfsprekend is. Vaak ook klem zit met de regelgeving. Als je kijkt in een mine, komt een agrariër die zegt van ik wil graag zo'n indoor klimschuur beginnen in mijn boerderij. Dat past natuurlijk niet, koeien klimmen niet en dus de eerste reactie kan zijn van raar idee, kan niet. Als je zo blijft reageren als gemeente, dan zet je inderdaad de boel op slot. En dat je als gemeente op zoek gaat van deze vraag, die houdt eigenlijk een spiegel voor. Er zijn mensen die zijn verder dan wij al gedacht hebben over hoe de toekomst zich zou moeten ontwikkelen. Daarop reageren, dat is volgens mij de grote opgave voor gemeenten in het Krimpgebied. U bent al 5 jaar bezig als Krimpwethouder. Kunt u 2 dingen noemen die u in die 5 jaar hebt bereikt? We hebben goede afspraken gemaakt met de woningcorporatie dat de voorraad teruggaat. Er zijn in die tijd 68 woningen verdwenen en zijn er ergens 20 weer teruggebouwd. Dus inderdaad dat ruimer opzetten, modernere woningen. Een woningcorporatie kan dat doen. We hebben met scholen afspraken gemaakt. Die gaan van 12 naar 9 in het gebied. En er zijn een heel aantal van die initiatieven in Pieterburen. Ook een dorpshuis opgericht. Waarbij ook een combinatie met een hotelkamers erboven. Dat je niet alleen van subsidie leeft, maar dat je ook naar verdienmodellen werkt. Nou, die grenzen, dat zijn hele lastige. Zeker ook als er horeca in het dorp verder is. Maar dat je daar gaat zoeken naar creativiteit en ruimte geven aan die... wat je hier ook van Halm en Holwert hoort. Er zit heel veel creativiteit in. Zoveel leefbaarheid en vitaliteit, dat levert voorzieningen op. Het is niet andersom dat je voorzieningen nodig hebt voor leefbaarheid. Als je een vitaal dorp hebt, dan loopt daar op een gegeven moment wel op een of andere manier een voorziening uit de voorschijn. Uw gemeente heeft al een aantal jaren de Krimpstatus officieel, wat Noordoost-Friesland dan onlangs heeft gekregen. Heeft dat wezenlijk geholpen?
Ja, wat mij betreft wel. Je krijgt daar een krimpmaatstaf voor. Dat is net zoveel ongeveer als je eruit gaat in zo'n gemeentefonds op dat moment. En andere uitgaven blijven ook doorlopen. Dus het is echt heel erg krap allemaal. En zeker als je kijkt wat er in een particuliere woningvoorraad gaat gebeuren. Dat is niet toereikend. Maar wat je vooral hebt gezien is dat je anders om je heen kijkt. Als je groeit, dan is ook je beleid als het ware een soort onkruidbestrijding. Wat je niet wil, daar zorg je voor dat dat niet... er niet komt. En je moet veel meer een soort kastplantjes opkweken. Dus je moet veel preciezer kijken van wat gebeurt er nou in die samenleving. Nou, dat sluit heel erg aan bij wat volgens mij de grote beweging is. De samenleving die als netwerk veel zelfstandiger zich organiseert. En het is maar de vraag of we dat als overheid echt bij kunnen houden, wat daar gebeurt. Oké. In ons voorgesprek kwam u op een punt wat ik heel erg interessant vond. U gaf aan dat eigenlijk de Nederlandse overheid die denkt altijd in termen van groei. We moeten vooruit, we gaan uit van groei. Is er eens een tijdje tegenslag, dan nemen we maatregelen die ervoor zorgen dat er weer groei komt. En u zei van eigenlijk moet je voor de krimpgebieden van dat hele gedachtegoed af. Je moet niet meer denken in groei, maar je moet uitgaan van een hele andere werkelijkheid. En daar ook de instrumenten voor scheppen. Hoe bijvoorbeeld? Ja, dat klopt. Kijk, en dat is ook eigenlijk vaak de eerste reactie op de krimp. En ook de resultaten van zo'n plan en halm, om dat anti-krimp te noemen. Alsof het is gewoon een autonoom proces. Je hebt straks minder inwoners in dit gebied en de samenstelling is ook heel erg anders. Maar wat je wel heel nadrukkelijk wil, is natuurlijk kwaliteit hebben. En dat je daar elkaar voor op moet zoeken, dat je multifunctioneel gebouwen moet gaan gebruiken. Dat gaat gebeuren. En zeker een grens met of er aan verdiend wordt of niet, is een hele ingewikkelde. Ja, maar je moet in feite dus toe naar een heel nieuw paradigma voor dit soort gebieden. Ja, wat mij betreft wel. En grappig genoeg is dat eigenlijk hetzelfde shift die we ook zoeken met de decentralisaties. Dat je niet meer alle zorg naar de overheid toezuigt en dat daar financiert. Maar dat je meer ruimte wil geven aan hoe mensen verantwoordelijkheid voor elkaar vorm willen geven. Nou, ik kan u zeggen dat botst geregeld met wat grote zorginstellingen doen. Dat past niet. Ja, zou dat kunnen, meneer Engels, dat je toegaat naar voor een heel groot gebied van Nederland groeipolitiek en voor de randen een heel nieuw gedachtegoed, nieuwe instrumenten, nieuwe bevoegdheden, krimpen, andere werkelijkheid? Ja, zo'n ander paradigma is heel goed denkbaar, maar je kunt niet dat op alle dingen die u net noemde, dat kan het niet allemaal. Als ik een beetje bij mijn eigen vakgebied blijf, er wordt wel gesproken over in termen van waarom kunnen we niet wat meer differentiatie toestaan. Dat je bijvoorbeeld A- en B-gemeenten maakt, gemeenten met alleen een loket en voor paspoort en rijbewijzen en de rest gaat naar een grote gemeente of wat dan ook. Of dat je gaat differentiëren in bevoegdheden. De grote steden in de Randstad bijvoorbeeld, die kun je helemaal provincievrij maken, doen alleen nog zaken met het Rijk. En dan zouden de kleinere gemeenten in de periferie, ja, die zouden met minder bevoegdheden toe kunnen. Maar het grote probleem is dat wij in het openbaar bestuur nou niet heel gedwongen alles uniform willen doen. Maar een openbaar bestuur moet wel ordelijk zijn ingericht en moet ook ordelijk functioneren. En daar geldt dus staatsrechtelijk ook het gelijkheidsbeginsel. En dat betekent, naar mijn idee, dat je wel in de toepassing van regelgeving en het gebruik van instrumenten en zelfs met het inzetten van geld kunt differentiëren, mits dat het grote geheel ook ten goede komt. Daar is Den Haag dan ook voor. Maar om voor een bepaald gebied een hele nieuwe werkelijkheid los van het geheel te creëren, ja, ik denk dat je dan je doel voorbij schiet. Okay, minister Blok, is dat inderdaad niet haalbaar, zoals meneer Engels denkt? Ik denk dat we zonder de Nederlandse gelijkheid geweld aan te doen, die ruimte gecreëerd hebben door veel grotere bevoegdheden aan gemeentes te geven. Er is heel veel op het gebied van zorg en huisvesting en jeugdzorg naar gemeentes gegaan. En volgens mij werkt dat zowel in krimpgebieden als in grote steden juist heel goed. Okay, herkent u dat, meneer Van Gelder? Ze zijn dus naar allemaal gegaan. Ze zijn allemaal gegaan. Ja. Herkent u dat, meneer Van Gelder? Nou ja, je ziet wel daardoor het gevoel dat je op moet schalen.
En in plaats van, volgens mij zoals dat in Denemarken gebeurt, is dat je fatsoenlijk een discussie voert over hoe wil je de overheidslagen ingericht hebben. Doen we iets in Nederland waardoor gemeenten opgezadeld zijn met, ze wilden het ook zelf wel, maar met een aantal taken. En dan krijg je inderdaad discussie over bestuurskracht. In Groningen zijn er samenwerking tussen hun clusters, maar de discussie is nu van inderdaad echt een grote opschaling, grote herindeling. Ja, u zei ook van je moet goed naar je bevolking luisteren. Ja. Wij hebben de afgelopen weken heel veel suggesties en ideeën binnengekregen. Van mensen die dat ook in de kranten hebben geuit. Van windmolens tot gratis openbaar vervoer, tot meer kinderbijslag, tot noem maar op. Zijn dat soort dingen handvatten waar u dan iets mee kunt als bestuurder? Nou, dat je oog hebt voor initiatieven van onderop. Volgens mij denken in coöperaties als het gaat over energie, als het gaat over zorg. Dat zie je in die randen van Nederland echt beduidend meer opploppen dan in het stedelijk gebied. Dat is volgens mij een soort innovatie waar we wat aan kunnen hebben. Dus ik denk in die zin dat je als krimpgebied ook degelijk wel wat te brengen hebt in Den Haag. Hoe dat soort dingen lopen. Ik wil graag weer terug naar de zaal. Vragen? Ja. Ja. Jantien is onderweg. U bent en uw vraag. Ja, mijn naam is Theo Boelens, directielid van een bedrijf uit Noordoost-Friesland met een goede 150 werknemers. Ik heb ook een tip ingediend. En die tip die betreft niet alleen gemeentelijke overheden, maar ik heb daarbij ook een vraag aan de minister. Daar gaat het. En dan, als ik het over krimp heb, dan denk ik, en die term is ook al gevallen, de leefomgeving. Het gaat uiteindelijk om mensen. Voor ons betekent het een stukje, laat ik zeggen, werk geven aan mensen, ook binnen ons bedrijf. Wij krijgen dat werk ook in opdracht van overheden. Wat wij dus merken, dat is dat het verschijnsel van Europese aanbestedingen een aantal negatieve effecten heeft. En dan noem ik er één van. Meestal zijn termijnen van zo'n contract 2 of 3 jaar. En voortdurend schuiven die mensen dan, als er een overgangsregeling is van werk met een opdracht, als die bij een ander terechtkomt, schuiven mensen van werkgever heen en weer. Daar voelen mensen zich niet goed bij. Dat is voor, laat ik zeggen, een bedrijf en voor de stabiliteit van het bedrijf ook niet goed. Daar komt nog een keer bij dat de minister een paar jaar geleden de regeling in het leven heeft geroepen van die transitievergoedingen. Daar heeft een bedrijf niet op kunnen inspelen. Het betekent dat als je dus, en dat is mijn vraag, als bedrijf een Europese aanbesteding misloopt en jij moet daarbij naast het verlies van werk ook nog transitievergoeding aan je personeel betalen, dan ben je weg. Wat doet u eraan, denk ik? Dat is de vraag, hè? Ja. Even voor het goede orde, transitievergoeding is, dacht ik, een soort ontslagpremie die je mee moet geven als iemand... De vraag. Ja, Europa krijgt veel op zijn kop vanavond. Maar beter nog een Europese commissaris erbij aan tafel kunnen hebben misschien. Ik zal toch proberen een antwoord te geven. De achtergrond van het Europese aanbesteden is dat het voor die tijd zo was dat wanneer in Frankrijk er iets besteld moest worden, dat altijd naar een Frans bedrijf ging en in Duitsland altijd naar een Duits bedrijf. En ik denk eigenlijk dat Nederland daar vooral heel veel last van had, want wij hebben mooie exporterende bedrijven, ook hier in Friesland. Dus ik ben eerlijk gezegd wel erg voor Europees aanbesteden, omdat dat betekent dat iedere overheid eerlijk openbaar moet maken wat er ingekocht wordt. En hier ben ik nou echt heel terughoudend met een uitzondering maken voor krimpgebieden, want buiten Parijs krimpt heel Frankrijk. En dat geldt voor heel veel Europese landen. Dus ik denk dat je per saldo juist Nederlandse bedrijven enorm veel schade toebrengt als je van Europese aanbesteden af zou willen. Zelfs in krimpgebieden. Meneer wil nog iets vragen, ja. Ja, nou mijn tip is, ook aan de overheden, probeer ervoor te zorgen dat het werk toch bij regionale bedrijven komt, zodat de werkgelegenheid daar behouden blijft. Ik heb het verhaal van de heer Vergelder gelezen dat hij zegt, ja, we kunnen niet tegenhouden dat de voorzieningen verdwijnen, maar u kunt als overheid wel gaan puzzelen en zeggen, kan ik een andere vorm vinden als het om de besteding van overheidsgelden gaat die niet de Europese aanbesteding is. Ik heb de zorgsector ook meegemaakt, maak er kleinere kavels van
En laat ik zeggen, wanneer je dat doet, of je gaat met PGB-verstrekking door, heb je niet met die aanbesteding en die effecten te maken. Hartelijk dank voor uw tip. Overheden zoeken het ook bij regionale bedrijven. Ik sprak de afgelopen weken ook een ondernemer die zei, laten we in de streek maar eens beginnen om vooral producten bij elkaar te kopen. En niet buiten de streek. Ik wil nu verder gaan met Anke Huizinga. Ik ga nu verder met... Jan, Nee, ik ga verder met Anke Huizinga. Bestuurder in de zorg, directeur van Zuidoostzorg in Drachten. Terwijl er een straaljager overvliegt. Je zou zeggen, voor de zorgsector is krimp een feest. Want jonge mensen gaan weg, de ouderen blijven over. Relatief veel gezondheidsproblemen. Relatief veel mensen met lagere inkomens. Daar zijn vaak de gezondheidsproblemen ook weer wat groter. Relatief een hele grote doelgroep voor jullie sector. Is krimp voor jullie een positieve uitdaging? En dat staat ook in heel veel onderzoeken, dat het een aantrekkende markt zou zijn. Maar met het overheidsbeleid wat wij kennen, de bomen groeien niet tot de hemel. Dus nee, dat is niet zo, want het geld wat we daarvoor nodig hebben, dat is niet meer in de toekomst. Dus we moeten met elkaar gaan zoeken naar andere vormen van het leveren van zorg. Ja, maar jullie doelgroep groeit? Nou, laat ik het anders formuleren. Er komen meer ouderen. Ja. En of die ouderen per se gebruik gaan maken van een zorgorganisatie, dat is de vraag. Ja. Wat is de grote uitdaging die krimp voor jullie soort organisaties brengt? Wat we zien is dat er een enorme toename is, werd al een aantal keren genoemd, van ouderen met chronische zorgvragen. In de meeste rapporten komt naar voren dat we op zich een goede infrastructuur hebben. Maar ik denk dat we ons moeten inspannen om die infrastructuur in ieder geval te behouden. Wat mij betreft niet per se op dezelfde manier, want dat was ook het verhaal van u. We moeten naar nieuwe wegen zoeken om dat met elkaar meer te gaan doen. Maar volgens mij ligt daar de uitdaging. En wat is zo'n nieuwe weg? Zo'n nieuwe weg is bijvoorbeeld het met je andere organisatie gaan doen. En niet, dat vind ik altijd wat kort door de bocht, kijken naar concurrentie. Wat heb je aan 5 zorgorganisaties in 1 gebied als er maar 10 ouderen zijn aan wie je die zorg moet leveren? Ja, ik heb me laten vertellen dat uw organisatie aan 1,5 lijnszorg doet. Ja. Ook in het krimpgebied Noordoost-Friesland. Of dat gaat doen. Ja. Wat moeten we ons daarbij voorstellen en wat is de winst? Nou, het 1,5 lijncentrum is eigenlijk niet... dat heeft veel meer te maken met de omwenteling die wij binnen de zorg doormaken. Dat ouderen gewoon thuis blijven wonen, dat ook veel liever zelf willen. Er wordt vaak gezegd van nou, maar als je heel veel ouderen vraagt wat wilt u, dan zeggen ze we willen thuis blijven wonen. Als je daarnaar kijkt, komt er een enorme opgave voor de huisarts. Die krijgt steeds meer verantwoordelijkheid om voor die ouderen te zorgen. En het 1,5 lijncentrum, is een verschrikkelijke naam, maar zo is het genoemd. Kent eigenlijk een aantal faciliteiten om die ouderen thuis en de huisarts te gaan ondersteunen. Maar er zitten nog allerlei andere voorzieningen omheen, begrepen? Het stikt van de voorzieningen eromheen. Zoals? Nou, wat je eigenlijk doet, is je brengt allemaal ondernemers samen. Als ik even naar Drachten kijk, dat is het beste voorbeeld, maar dat gaan we op zijn Dokkums in Dokkum realiseren. Daar hebben we nu 55 netwerkpartijen die daar met elkaar voor dat gebied samenwerken om samen eigenlijk een stukje waar ze goed in zijn te bieden aan die ouderen of aan de huisarts. En als je dat met heel veel verschillende partijen doet, krijg je gewoon heel veel goede stukjes, zou je kunnen zeggen. Bij heel veel verschillende partijen denken wij ook altijd aan heel veel gepraat en geklets en het schiet niet op. Ja. Nou, dat hoort er ook bij. Ja. Maar uiteindelijk moet je het gaan doen. Ja. We hadden het in ons voorgesprek onder andere over jullie aanwezigheid in Noordoost-Friesland. Jullie praten in 1 gebied met 6 of 7 overheden. Ja. Willen ze allemaal precies hetzelfde? Nee. Maakt dat het moeilijker? Ja, natuurlijk maakt het moeilijker, maar zo is zoals we het in Nederland georganiseerd hebben. Ja. Dus ik bestrijd nooit dingen die we met elkaar gemaakt hebben. Je gaat op zoek. Wat je als orgaanbieder prima kan doen, is gaan kijken wat het beleid van die gemeente is. Ja. Je kan zelf actief gaan kijken, waar zoeken ze naar? En je gaat kijken wat de overeenkomsten daarvan zijn. Ja, maar ik denk nooit s'avonds van, jakkers, vandaag die gemeente gaat nu die en die wil het weer totaal anders, dat schiet niet op. Nee, ik denk nooit jakkes. Soms probeer je in gesprekken wel helder te maken dat er zoveel verschillende eisen zijn, dat voor een organisatie soms ontzettend ingewikkeld wordt. Ja. Mobiliteit is een groot probleem. Enorm, ja. En waar zit hem dat precies in? Nou, dat vond ik het meest grappige. Marjan Kaljou heeft een onderzoek gedaan samen met TNO om te gaan kijken wat zijn nou de grootste problemen in 2030. Nou, dan denken wij allemaal aan chronische ziekten en dementie. En natuurlijk zijn het problemen, laten we er helder over zijn. Maar het allergrootste probleem is de mobiliteit. En daarmee wordt bedoeld? Dat ouderen eigenlijk niet naar voorzieningen kunnen komen. Kijk, het is een utopie om te veronderstellen dat je alle voorzieningen bij die ouderen thuis brengt. Dat kan gewoon niet. Dus ergens moet je voorzieningen gaan clusteren, min of meer. Dan moet je kijken wat voor een afstand je dat doet.
Als je kijkt naar het anderhalve lijncentra, de zorgverzekeraar heeft aangegeven dat er 6 komen. Het is een adherentiegebied van 100.000. Dan weet je ongeveer de schaal. Maar daartussen heb je natuurlijk groepspraktijken van huisartsen, je hebt buurthuis, je hebt veel meer verschillende schalen. Maar die ouderen moeten daar wel kunnen komen. En een van de grootste problemen is de mobiliteit. En hoe zou je dat kunnen aanpakken? Nou, wat we bijvoorbeeld hebben gedaan, dankzij het UMCG en de universiteit, die hebben een soort, ik noem het altijd maar, een soort namaakauto gemaakt met allemaal schermen. En wat wij bijvoorbeeld doen, is ouderen helpen te leren eigenlijk te blijven autorijden. Want heel vaak denken wij van, als je ouder wordt, merk ik met mijn vader ook, je wordt wat kwetsbaarder, nou dan moet je maar niet meer achter het stuur zitten, maar dat is gewoon niet waar. Dat kunnen ze prima, toont onderzoek aan. Alleen, ja, dan moet je wel een aangepaste type rijlessen eigenlijk nemen. We zijn niet zo lang geleden naar Oosterwolde geweest. Daar hebben ze een initiatief om zelfsturende auto's in het leven te roepen. Dus ook daar een belangrijk krimpgebied. 51% mobiliteitsproblemen. En daar is het kenmerk van dat de kernen zijn veel grotere afstanden als bijvoorbeeld in Noordoost. Ja. En ja, zo probeer je met elkaar te zoeken. Een ander voorbeeld is dat, heel gek, wij bijvoorbeeld als organisatie verantwoordelijk waren voor ons vervoer. En heel veel organisaties om ons heen ook. En we hebben eigenlijk de handen ineen geslagen en samen met de provincie gezegd, laten we nou met elkaar kijken. Want als we allemaal in die bus moeten, ja, laten we dan organiseren dat we de krachten gaan bundelen. Van onderop. Ja. Ja. Wat is voor u het meest prangende probleem als het gaat om krimp in uw sector? Ik denk dat vond ik mooi wat de minister zei, er moeten keuzes gemaakt worden. Ik denk een beetje aan het tuinpad van mijn vader. Hè. We hebben een soort melancholisch gevoel van dingen waarvan we graag willen dat het blijft. En dan gaan we met z'n allen praten. En wat in ons achterhoofd hebben is dat het op diezelfde manier moet. Je hebt zo'n spelletje. Dat heet volgens mij de jongens tegen de meisjes. En dan moet je iets tekenen en moet de andere partij raden wat het is. Nou, heeft iemand getekend, de andere partij snapt het niet. En die gaat er dan heel erg op duwen en die blijft hetzelfde doen. Alsof daarmee de ander wel gaat begrijpen wat je eigenlijk niet goed getekend hebt. Dus waar het over gaat is dat je moet zoeken naar iets nieuws. Eigenlijk wat de wethouder ook zei. Ja, en dan moet je wel, vind ik, beslissingen in durven te nemen. En soms is het de vraag of wij zelf, als je er heel erg intensief gebruik van maakt, of je dan met z'n allen kan doen, omdat je allemaal net een wat afwijkende mening hebt. Oké, de volgende 7 minuten zijn voor de zaal. Jullie spatten allemaal overeen. Ja. Daar eerst. Ja? Nee. Oh. Zullen we hier? Of eerst naar bij jou, komen we dan bij u, mevrouw? Ja. Ja. Want hier sprong ook iemand als een duveltje uit een doosje op. Vertel, wie bent u en uw vraag graag? Nou, ik ben Tineke Fernhout, ben een burger in Leeuwarden. En ik doe al een tijd mee met de leerschool Permacultuur. En ik heb deze hele avond nog niks gehoord over het landbouwbeleid voor Friesland. En nou, we kennen allemaal inmiddels de Koning van de Grijde. Die wil dat daar gewoon veel meer bloemen en kruiden in de wei staan. En dat de Friese groen, dat die weer gezond en dat we daar trots op kunnen zijn. Wat is uw vraag en hoe raakt Mijn dat krimp? Mijn vraag is dat ik wil dat er... nee, mijn vraag is... Moet ik even nadenken hoor. We hebben alle tijd. Nou. Ja, Zullen we zo even bij u terugkomen dat u de vraag bedenkt? Of denkt u dat het... De aandacht voor hele andere soort landbouw dan op handel, ook met China. Hij heeft dat... Ja. Die wil ik graag dat die helemaal herzien wordt voor de ecologische landbouw in Friesland. De minister neemt het mee naar Den Haag. We gaan naar de volgende vraag. Ja. Naast mij stond in de vorige ronde stond hij er ook al, maar nu staat hij er gelukkig weer. U bent? Mijn naam is Rob van Leeuwen. Ik ben een Friesenier in deze provincie. Een Friesenier? Wat is een Friesenier? Rentenier, Drentenier, Friesenier. Ja? Dit is voor de wat langzamer onder ons. Ik had een vraag voor minister Blok. Want één onderwerp blijft hier totaal onderbelicht. En daarom de vraag zal ik eerst stellen en dan zal ik hem toelichten. Vindt hij het eigenlijk wel erg dat we krimp hebben? Zullen we eerst daar een antwoord op laten? Ja. Nee, want ik wil dat toelichten, anders is het een waardeloze vraag. Want diezelfde minister heeft ook in zijn portefeuille de huisvesting van een heleboel nieuwe Nederlanders. En ik hoorde nou net dat we gaan krimpen met 35.000 mensen hier in Friesland. Nou, dat probleem is de eerste helft van dit jaar al opgelost, want we hebben 45.000 nieuwe Nederlanders. En ik zie het heel idyllisch voor me. Ieder huis dat vrijkomt, daar zetten we nieuwe Nederlanders.
De scholen die hebben helemaal geen probleem, want we hebben voldoende kindertjes. We hebben heel veel werkgelegenheid, want we moeten ze helpen natuurlijk. De Friese taal loopt toch achteruit, dus dan leren we allemaal Arabisch. En de leegstaande kerken kunnen we ombouwen tot synagogen. Nee, niet synagoges, dat lijkt me niet. Ik dacht heel snel van begrip. We zijn voor een brede aanpak. Neem me niet kwalijk. Dus mijn vraag aan minister Blok is, vindt hij het eigenlijk wel erg, die krimp? En hoe verhoudt zich dat met zijn andere opdracht? Nou, dat lijkt me een Minister Blok. korte vraag. Wat een uitdaging. Zeker. Nou, vind ik het erg. Het is een verschijnsel wat zich voordoet, net zoals groei op andere plaatsen, waar je verstandig mee moet omgaan. En het wel of niet erg vinden, dat helpt niet. U legt vervolgens een koppeling die heel vaak gemaakt wordt tussen de komst van grote aantallen vluchtelingen en het feit dat in krimpgebieden hier en daar woningen leegstaan en in andere plaatsen er tekorten zijn aan woningen. Ik heb al vaak met de Vereniging van Gemeentes overlegd of het zou helpen om een andere verdeling te doen. Landelijk is het nu zo dat iedere gemeente puur op grond van het aantal inwoners een taak krijgt wat betreft het huisvesten van mensen die dan een verblijfsvergunning hebben. En eigenlijk krijg ik altijd te horen, verander dat niet. Omdat in krimpgebieden er weliswaar veel huizen beschikbaar zijn, maar weinig werk. En in stedelijke omgevingen vaak weinig huizen beschikbaar zijn, maar veel werk. En gemeentes in krimpgebieden dus over het algemeen aangeven, het helpt ons niet om relatief meer vluchtelingen te krijgen, want dat betekent hier gewoon meer mensen in de bijstand. En in een stedelijke omgeving, dan de redenering is, het klemt hier weliswaar op de woningmarkt, maar mensen kunnen hier makkelijker werk vinden. Overigens is het wel zo dat als een gemeente daar toch anders over denkt, gemeentes wel met elkaar een afspraak mogen maken. Dus een gemeente met een krappe woningmarkt mag een afspraak maken met een gemeente in een krimpgebied. Wil jij van mijn aantal statushouders, zoals het dan heet, overnemen? En dan ben ik ook eventueel bereid om een deel van de kosten voor mijn rekening te nemen. Gebeurt dat in de praktijk ook? De gesprekken zijn wel gevoerd, maar het is nog nooit tot overeenstemming gekomen. Ja. De zorg van gemeenten zit heel sterk bij de onderdelen bijstandsuitkeringen en de zorg die dat nodig heeft. Raadt u het gemeenten aan, bijvoorbeeld in Friesland, om dat te doen? Ik vind het van belang dat het mogelijk is, maar ook hier zeg ik weer, ja, u hoort dat vaak van mij vanavond. Ja, ik vind dat typisch een afweging die je ook lokaal moet maken. Kan je een grotere groep goed opvangen? Want er komt veel meer bij kijken dan alleen maar de huizen. Ja. Nou, als je met z'n allen tevoren hebt dat je dat kan doen. Goed. Doen? Ja, nog een vraag. Hier vooraan. Jantien, ik heb mevrouw beloofd hier. Ja. U had een vraag? Ja. Ja. Zeg u wie u bent en uw vraag. Ja, ik ben Hieke Joostra. Ik kom uit Belsum en ik ben dorpsstiliste. Dat houdt in dat ik dorpen mooier kan maken. Ik moet het kort houden. En ik heb ook gereageerd in de Leeuwardenkrant. En ik vind eigenlijk 2 woorden van krimp worden door elkaar gehaald. Ik kom zelf uit het dorp Pijns. En daar woonden toen ik geboren werd, dat is 50 jaar geleden, wonen 329 mensen. Nu wonen er 260. Pijns heeft weinig aan uitbreiding gedaan. En als ik nu mijn oud-inwoners vraag, vindt u het erg dat er 60 inwoners minder wonen? Nou ja, dan zeggen ze tegen mij, wat kom jij nou met zo'n domme vraag? Nou, dan moet ik dus zeggen dat er gekrompen is. Maar het is eigenlijk al meer dan 50 jaar aan de gang dat er 62 inwoners minder wonen. Dus krimp is niet erg eigenlijk? Nee, maar dat is nog de helft van mijn vraag. De andere helft vind ik wel erg. Namelijk dat er in bepaalde delen leegstand is. In het dorp Pijns waar ik woon is een matige leegstand. Is niet heel erg. En dat is in de gemeente Dongeradeel. Daar constateer ik, dat heb ik berekend, de meeste leegstand. En dan krijg je ook dat soort toestanden die we ook even op de Beamer hebben gezien. Dat je daar heel veel verkrotte woningen ziet en daar ook al wat aan gedaan is. Want wat constateer ik als... Ja, het ziet er niet uit eigenlijk. Dus ik denk, u moet even naar uw vraag toe. Eventjes, want het moest onorthodox zijn. Dat heb ik eigenlijk tot nu nog niet gehoord. Maar ik heb wat meegenomen. Een oude strik. En ik ben ook voor de minister gaan zitten. Dat hij deze strik ziet. Het is een gedateerde strik. Maar
in een woonomgeving heb je weinig aan gedateerde stropdassen, omdat die vooral in de maand november snel nat wordt. Maar wat zie ik... Maar even uw vraag. Ja. Ik zie namelijk in dorpen heel veel gedateerde tuinen. En dat hele mooie plan... We moeten nu echt... Gedateerde tuinen moeten eigenlijk moderner worden. Maar wat kan de minister daar dan doen? Geld beschikbaar stellen. De vraag is, heeft hij daar een extra potje voor? Hebt u daar een extra potje voor, minister Blok? Nee, de eerlijke antwoord is nee. Nee, helder. We wilden graag een korte laatste vraag. Meneer... ik heb nog een... De laatste vraag, een korte, directe vraag. Ja. Ik heb een vraag. Krimpregio, dat drukt iets negatiefs uit. Krimp, akelig, heel naar, bijna onomkeerbaar. Als we dat woord nou eens overboord gooien en er kansregio of iets dergelijks van maken, dan krijg je een heel andere belichting voor het vraagstuk en een positievere insteek. Is de minister in staat om dit in Nederland zo om te buigen? Minister Blok, ik neem aan dat u dat aan anderen overlaat. Nee. Dat nog niet. Als de gemiddelde Nederlander aan Friesland denkt, denkt hij niet aan Krip. Dan denkt hij aan een hartstikke mooie provincie waar hij graag komt. En het is volgens mij de opgave om dat zo te houden. En dat doe je niet door niet over Krimp te praten, want daar waar dat zich voordoet, en daar zijn we het volgens mij allemaal over eens, moet je maatregelen voor nemen. Maar het is wel heel belangrijk dat je niet alleen maar komt, ik zeg maar even heel oneerbiedig, komt vragen om geld voor de Krimp. Want dan zal inderdaad de reactie in de Haagse politiek zijn, daar heb je ze weer. Terwijl als je komt met, wij zijn de thuisbasis van en prachtige cultuur en prachtige bedrijven en goede mensen, en we hebben zo hier en daar ook problemen. Dan herkent iedereen, ja, maar dat hebben wij ook. Want in een grote stad zijn grootstedelijke problemen. De gemeentes die groeien, die komen ook langs om geld. Die hebben geld nodig om te groeien. En gemeentes die niet groeien, dat zijn de meeste in Nederland, die zeggen, we hebben geld nodig, want we verdienen niet meer aan de woningbouw. Dus door het in de juiste proporties te zien, het is onderdeel van wat wij allemaal zijn, wordt u niet als krimpregio gezien. Dat wil ik u wel meegeven. U wordt als Friesland niet in Nederland als krimpregio gezien. Net zoals niemand bij Zeeland. Denkt iemand hier bij Zeeland onmiddellijk aan krimp? Ja, nu wel. Nee, toch een van de belangrijkste krimpregio's ligt in Zeeland. Maar toch denken mensen bij Zeeland aan zee, aan vakantie, aan andere goede dingen. Denken ze bij Friesland ook. Ja. Hou dat zo. Ik ga toe naar een afronding, want het is bijna 9 uur. Ik heb hier nog een mevrouw die zit te popelen. Laatste vraag van mevrouw. Oh, een korte vraag. Dank u wel. Mijn naam is Louise Wiersma en ik heb samen met een aantal mensen, maar vooral ook met kinderen, hebben wij een boek samengesteld, Jimp de Krimp. Ja. We hebben kinderen geïnformeerd over krimp, want als je kinderen vraagt wat is krimp, dan zeggen ze dat mijn moeder verkeerd gewassen heeft. En wij dachten van, als wij nu de kinderen die op de basisschool zitten meenemen met het fenomeen krimp, want zij krijgen daar straks echt mee te maken, dan kunnen zij nu alvast mee gaan denken hoe we het gaan oplossen. Zij hebben onder leiding van... U moet echt korter. Ja, hebben we het boek gemaakt. Het eerste buurtverbeterboek voor kinderen met lef en andere mensen met lef. Hier in het boek staan gigantisch leuke ideeën die kinderen hebben bedacht. En ik wilde het eigenlijk ter inspiratie aan minister Blok overhandigen. Ja, straks helemaal goed. Dank u wel. Okay. We gaan naar de afronding. Ik ga toe naar een afronding. Ik wil u om te beginnen allemaal heel hartelijk bedanken dat u hier vanavond was. Met zoveel mensen. Vinden we erg prettig. Als LC doen we dit soort avonden vaker. Vorig jaar hadden we hier een avond van de wind. En de emoties die gierden door de zaal. Het was echt windkracht 10. Vanavond ook grote betrokkenheid in de zaal. Bedankt voor uw komst. Gasten aan tafel, hartelijk dank. Maar u wordt zometeen na afloop nog even officieel bedankt. Zometeen, er komt nog één onderdeeltje. Kunt u toe naar de catering en dan kunt u nog een tijdje napraten. Minister Blok is hier ook nog even, meneer Engels is hier nog even en de andere gasten aan tafel. U kunt nog rustig nababbelen. Nog 2 dingen. De eerste is, meneer Blok, wat neemt u mee naar Den Haag van deze avond? Behalve misschien die stropdas in het boek. Nou, u kunt zich voorstellen dat ik vooral Halm en Holwerd meeneem. Want ik vind het ongelooflijk leuk. Oké. Heel goed. Glashelder. Tweede ding wat u nog te goed hebt, dus meteen het laatste. En nadat dat afgelopen is, mag u
vertrekken. Dat is een column van onze eigen Azing Waldhaus die hij gaande deze avond heeft gemaakt. Azing, waar ben je? Ik ben hier. Azing is daar. Gaande deze avond gemaakt. Dat is een beetje een overschatting, want ik sta hem hier nu ter plekke te maken. Ik vond het een hele interessante avond. Het draaide erom. Wat is krimp een probleem? Daar draait het eigenlijk om. Is de krimp een probleem? En zo ja, hoe los je dat dan op? Nou, daar heb ik een beetje me op gefocust. Ik heb tenminste dat geprobeerd te leren van de geleerde dames en heren hier achter de tafel. En ook van u uit de zaal. En daar heb ik van geleerd, onder meer, dat het niet uit Europa komt. Want Europa, dat geven we met z'n allen op de kop. Daar gaat het niet, dat is al de conclusie hier aan tafel getrokken. Dat is het niet. Den Haag is het ook niet. Dat was ongeveer het openingswoord hier. Het komt niet uit Den Haag. Waar moet het dan wel van komen? Nou, misschien van de lagere overheden. Komt het dan van de gemeenten? Nou, ik heb begrepen hier, de gemeenten zien de olifant wel staan, maar kunnen dat beest niet verjagen op de een of andere manier. En gemeenten hebben op de een of andere manier ook geleerd dat koeien niet bij wanden op kunnen klimmen. Dus bij de gemeente komt het ook niet vandaan. Komt het dan misschien van de instellingen, de ziekenzorg? Gaat het daarvan komen? Nou, de ziekenzorg die stuurt straks al onze ouders. Ik ben net blij dat mijn vader niet meer mocht rijden, maar die moet binnenkort weer de weg op. Het is, overigens woont hij gelukkig op Ameland, dat is nog geen krimpgemeente. En daar is ook, dat zijn een soort natuurlijke hindernissen, zodat hij niet een andere gemeente binnen kan rijden. Dat scheelt dan weer enorm. Daar gaat het ook niet gebeuren. Bij de gemeenten ook niet. Dus het moet natuurlijk weer eens een keer van onderop komen van de mensen zelf. Daar hebben we 2 presentaties van gezien, van Halm en van Holwert. Halm heeft een groot industrieterrein, zoals u weet. En Holwert ligt al aan zee, maar haalt die zee nog een stukje dichterbij. Dat heb je dan wel als voordeel als dorp, denk ik dan zelf. Want als je dus niet zo'n industrieterrein hebt of de zee in de buurt, dan wordt het nog een heel karwei om daar iets van onderop aan te doen. Terwijl er voortdurend allerlei bejaarden door je dorp rijden, omdat er geen openbaar vervoer meer is, alleen nog een soort 1,5 buslijn. Vervolgens moet dat dus van onderop komen en ergens daar hoorde ik het. Natuurlijk is weer eens die glasvezel genoemd. Ja, als die glasvezel maar komt. Als de glasvezel komt, zijn we allemaal rijk. Gelukkig, we hebben alles heel snel. En iedereen wil alles heel snel, want zo lang duurt het allemaal niet. Nou, de glasvezel, dat is dus de grote oplossing. Daar jaagde die olifant mee weg. Ik moet dat allemaal nog zien, maar ik hoorde wel in een bijzin van de presentatie van Holwert. Daar hoorde ik de oplossing. Want in Holwert krijgen de mensen kinderen. Dat heb ik zelf gehoord. En dat is natuurlijk eigenlijk het enige wat helpt tegen krimp. A, kinderen stellen boekjes samen, die kunt u aan de minister aanbieden. Dat is 1. En 2, kinderen die bevolken dan zo'n heel meer. Dat zit straks helemaal, dat is 1 grote kinderspeelplaats, dat snap je wel. Ze moeten wel uitkijken voor die rondrijdende bejaarden, maar dat lost zichzelf wel op. Kinderen krijgen. Zal ik nog even over door te denken, want in Halm lukt ze dat blijkbaar niet. Tenminste, daar heb ik niks over gehoord. In Holwert gaat het uitstekend, begreep ik van de presentatie. Daar is het ene kind naar het andere. Die komen dan ook in al die huizen, die worden opgeknapt. Die hoeven dan ook niet veel groter. Ze kopen ook al die huizen, begrijp ik. Ze hoeven niet meer naar de Randstad, want er zijn dan ook al een heleboel kinderen. En ik denk dat kon zichzelf inderdaad met die glasvezel wel eens oplossen. Want we weten allemaal wat mensen op internet het allermeest zitten te bekijken. Ten slotte. Dus, dat is ongeveer de conclusie. Ik zou zeggen, doe vervolgens misschien iets, dat zou een overheid nog kunnen doen, met, laten we zeggen, dat anticonceptie eventjes hier niet meer is toegestaan. Kijk nog even naar nutsvoorzieningen, eventueel, want u bent al iets ouder, zie ik wel, eventueel iets van Viagra in het drinkwater in Friesland. Want dan hebben de mensen die toch al niet het idee hadden dat dit een krimpregio was, dan hebben de mensen pas echt het idee in Friesland, daar is het een vrolijke boel. Dank u wel. Dames en heren, nogmaals dank. Namens Adsian, Jan Westra, Jan Tien de Boer, het hele team van Omroep Friesland en alle andere collega's
die ervoor zorgen dat u hier hopelijk een goede avond hebt gehad. Weet dat we niet alle vragen hebben kunnen beantwoorden. Weet dat er natuurlijk nog heel veel meer vragen zijn gekomen. Maar het begint er in elk geval mee dat we het tap besprek ha, dat we het er even goed door ha. En dit laatste hierover is nog lang niet gezegd. Ik dank u wel en straks wel thuis.